Alléluia. Alléluia. Non, personne ne connaît. Groet je naaste, groet elkaar. Je vis ça hier, boye, malam, Zeg tegen elkaar, wees welkom in het huis van de Vader. soyez le bienvenu dans la maison de ton Père. Wees welkom in het huis van de Vader. Soyez le bienvenu dans la maison de ton Père. Alléluia. Alléluia. Nous avons souhaité bisonner au souboye malamunanda patata. Ons allemaal welkom in het huis van de Oui, tous en Akatia, mission évangélique, colonne de la Vader. We vérité, zijn een evangelische missie, een pilaar van de waarheid. cité de la grâce. Stad van genade. Amen. Amen. Nous sommes là dans la mission évangélique, colonne de la We zijn vérité, een evangelische missie, pilaar dans van de notre waarheid. paroisse de cité de la Onze grâce. stad van genade. Amen. Nous sommes réunis We zijn hier bijeengekomen dans ces deux grandes journées prophétiques. op deze twee grote profetische dagen. Là, nous voulons parler sur l'église dans ce temps du soir. Waar we willen spreken over de kerk in de avondtijd. Nous avons le privilège d'accueillir l'homme de Dieu qui est parmi We nous. hebben het voorrecht om de man van God te ontvangen die in ons midden is. Oyo Aza vraiment papa. Die echt de vader is. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Natonga lelo nabandaki kosolana mosakoli. Deze ochtend sprak ik met hem. Nabandi ko rappeler mbala liboso oyo nga personnellement namonaki ekoteya. Ik begon hem te herinneren wanneer ik hem voor het eerst zag preken. Tangwana tozana na jeunesse. Toen waren we nog in de jeugd. Nde azalaki moko ya ba orateur oyo ekoteya biso. Was hij een van de sprekers die ons kan preken. Nde na se rappelaki ezalaki le 22 décembre 1990. Het was 22 december 1990 herinner ik mij. 27 ans passé. 27 jaar geleden. Amen. Amen. 27 ans passé. 27 jaar geleden. Nde namonaki ye koya koteya biso tozali na jeunesse. Toen zag ik dat hij ons kan preken en waren we nog jong. Nde nakoki korapele na miracle oyo esalamaki mokolo Ik wana. kon nog nadenken aan een wonder die gebeurde die dag. Pendant kabande koteya. Terwijl hij preekte. Ndeko moko alingaki asala crise ya épilepsie. Wil iemand een epilepsieaanval hebben? Ntango alingi abanda kokweya. Toen hij bijna viel. yayebisi ye zonga tout au nom de Jésus. Hij tegen hem gaat terug, rechtop. In de naam van Mutasongi Jezus. tout droit. Hij ging weer rechtop. Okobetela nzambe maboko. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. 27 ans passé. 27 jaar geleden. Mais lelo tozwi ngolu. Maar vandaag hebben we genade. Lelo biso tozwi ngolu. Vandaag hebben we genade. Ya koyamba ye na kati na biso. Om hem te ontvangen in ons midden. Eza ngolu oyo tozwi. Het is een genade die we hebben gekregen. Amen. Amen. Nayebi ke so motema no eza ya kofongwama. Als je hart open is, weet je. Nayebi ke so motema no eza na esengo. Als je hart vreugdevol Ya is, oyamba weet je lipamboli oyo. dat als je deze zegen Aozala vraiment hebt, canal ya bénédiction mpo na yo na hij ngai. zal een kanaal van zegening zijn Nyonso voor jou en ezodépendre mij. na disponibilité motema na yo. Alles is afhankelijk van de beschikbaarheid van je hart. Soka motema no eza na esengo. Als je hart So vreugdevol is, motema no eza na esengo ya koyamba révélation oyo. vreugdevol om deze openbaring te ontvangen, nazondimaka ozala canal ya bénédiction mpo na yo. geloof ik dat er een kanaal van zegening zal zijn. nazolinga obetela lipamboli no na maboko Wij zijn van makasi. zegening. yango naza na privilège na pokwa lelo. Daarom heb ik het voorrecht deze namiddag. biso nyonso totelami na bolingo na We nzambe. staan in liefde van God. nazolinga badonateur bamemela biso yesu jesus reign. Binnen breng ons mee que yesu a dat régné. Jezus heerst. yesu a régné. Dat Jezus heerst. nde toza na honneur. toza na honneur ya kotombola yesu na pokwa lelo. Jezus te verhogen deze nous dag. voulons élever le nom de jésus. We willen de naam van Jezus le voor. nom qui est souverainement élevé. De naam die hoog is verheven. le nom qui est digne. De naam die waardig is. c'est lui la tête de Hij l'église. is het hoofd van de kerk. celui qui veut prendre son Hij église. komt zijn kerk weer ophalen. celui qui amènera son église dans la gloire. Hij zal zijn kerk weer celui qui veut donner gloire. Hij zal ons opkomen halen. Oh, nous voulons élever le nom de Jésus. We willen de naam van Jezus horen. Bénédiction de Jésus le Seigneur. Jésus reste. Jésus
gaan zitten alsjeblieft. Je bénis le Seigneur pour ce soir. Ik zegen de Heer voor deze avond. Nous voulons juste écouter la parole de Dieu. We willen het woord van God gaan horen. Je ne saurais pas prêcher sans toutefois remercier une personne ici présente. Ik kan niet preken zonder een persoon hier in ons midden te bedanken. C'est lui le visionnaire, Hij is de visionair. l'homme à laquelle que nous sommes vus pour les rendez-vous de ce soir. De man van God die ons bijeen heeft gebracht voor deze afspraak, deze avond. J'ose croire que c'est depuis le mois de mars de cette année. Het is sinds de maand van maart van dit jaar On avait eu le contact afin que la journée d'aujourd'hui soit exécutée pour nous. dat we contact hadden voor deze dag. Et Dieu nous a fait grâce. God heeft ons genade gedaan. Je voudrais remercier le pasteur Sam. Ik wil pastor Sammy bedanken. Que Dieu vous bénisse Dat God u zegent, de m'avoir considéré. dat u mij heeft aanbevolen. Merci. Dank u wel. Est-ce qu'on peut acclamer pour cet homme? Kunnen applaudisseren. J'ai vu les éminents hommes de Dieu Ik heb de geëerde mannen Gods gezien. qui sont venus pour nous soutenir. Die zijn gekomen om ons te steunen. J'ai vu les palmiers, Ik heb de olijfboom gezien. l'homme qui donne l'huile, De man die olie geeft. les rameaux, ainsi de suite. Enzovoorts, enzovoorts. Merci pour votre présence, vous tous. Dank voor uw aanwezigheid allemaal. Je ne saurais pas parler l'un après l'autre parce que le temps nous presse. Ik kan niet de een naar de ander opnoemen, want de tijd dringt ons. Merci aussi également pour vous. Dank ook aan jullie. Que Dieu vous bénisse. Dat God jullie zegent. Je disais que Dieu vous Ik bénisse. zei dat. Amen. Le thème qui nous a été donné, Het thema dat ons is gegeven c'est l'église au temps du soir. is de kerk in de avondtijd. Si on parle de l'église du temps du soir, Als we daarover spreken, cela veut dire qu'il existait aussi l'église au temps du matin, dat wil zeggen er was ook een kerk in de ochtend. le temps de midi, De tijd van de middag. ou le temps de l'après-midi, Of de tijd van de ou namiddag. le temps du soir. Of de tijd van de avond. Si je voudrais parler sur l'église au temps du soir, Als ik spreek over de kerk in de avondtijd, je dois me référer à la personne d'Adam et Ève. moet ik verwijzen naar de persoon van Adam en Eva. Parce que ce sont eux les premières personnes qui étaient dans le jardin d'Éden. Want zij waren de eerste personen in de tuin van Eden. Adam Adam et Ève. en Eva. Il nous a été expliqué dans la parole de Dieu Er wordt ons uitgelegd in het woord van God que chaque soir, dat elke avond le Seigneur descendait dat de Heer neerdaalde dans le jardin in de tuin pour leur parler. om tot hen te spreken. Cette église-là Deze kerk avait connu sa chute kende zijn val par rapport à la désobéissance. volgens de ongehoorzaamheid die ze hadden. Suivez-moi très bien. Volg mij heel erg goed. Et surtout nous les hommes de Dieu, Vooral wij mannen Gods, nous risquons de mourir wij riskeren om te sterven et d'attraper plusieurs sortes de maladies en meerdere ziekten te krijgen à cause de l'église. vanwege de kerk. Vous ne pouvez pas, U kunt niet et nous ne pouvons pas, en wij kunnen niet prendre les soucis de l'église plus que lui-même le créateur de ces et la zorgen van terre. de kerk op ons nemen meer dan de schepper van alles. Tu ne peux pas voir les soucis des membres Je kunt niet de zorgen van de leden op je nemen plus que Dieu lui-même. meer dan God doet. Quand tu veux prendre la place de Dieu, Wanneer je de plek van God wil innemen, tu seras déçu. zul je teleurgesteld zijn. Parce que c'est l'église qui avait décidé. Want het is de kerk die God had Et teleurgesteld. c'est la même église En het is dezelfde kerk qui avait décidé Jésus-Christ. die Jezus Christus had teleurgesteld. Écoute-moi, Luister naar mij, peuple de Dieu. volk van God. Dieu n'avait que deux membres dans son église. God had alleen 2 leden in zijn kerk. Deux. 2. Adam Adam et Ève. en Eva. Quand ils sont désobéis à Toen l'éternel, zij ongehoorzaam waren, Dieu les a chassés du jardin. had God hen weggejaagd uit de tuin. Mais Dieu ne se préoccupait pas. Maar God was niet bezorgd. C'est là que Dieu ne savait pas prêcher. Het was niet dat God niet kon preken. Dieu ne savait pas exhorter. God kon niet bemoedigen. Dieu ne savait pas enseigner. Kon hij niet onderwijzen. Ces gens qui avaient reçu les enseignements auprès de l'éternel lui-même, De mensen die de onderwijzing hadden dicht bij de ils leermeester. se sont désobéis à l'éternel. Zij waren ongehoorzaam aan de Heer. Dieu n'avait pas eu le temps de négocier avec ces deux personnes. God had geen tijd om te onderhandelen met deze Il les a twee. chassés de l'église. Had hem weggejaagd uit de kerk. Ou il les a chassés du jardin. Of weggejaagd uit de tuin. Mais aujourd'hui, nous, Maar vandaag wij. quand l'homme de Dieu
chasse une personne de l'église, Wanneer de man van God iemand wegjaagt uit de ça kerk, devient tout un problème. wordt het een heel probleem. On ne sait pas chasser les gens à We l'église. kunnen mensen niet wegjagen uit de kerk. Parce que nous n'arrivons pas à faire asseoir ce que nous appelons l'ecclésiologie. Want wij kunnen niet laten zitten wat wij noemen de ecclesiologie. Quand on parle de l'ecclésiologie, Wanneer we daarover spreken, nous voyons l'église et le ministère. zien we de kerk en de bediening. L'église appartient à l'éternel, De kerk behoort toe aan de Heer. mais le ministère c'est ministre de Dieu. Maar de bediening behoort toe aan de minister van God. Oh, dans l'église, Terwijl in de kerk nous ne pouvons pas exclure la discipline. kunnen wij niet de discipline uitsluiten. Dans la discipline, Want in de discipline nous avons l'excommunication, hebben wij de uitstorting, nous avons livré au diable, uitleveren aan de duivel. nous avons ce que nous appelons la suspension We noemen wat we noemen een schorsing et révoqué de l'église. en weggeroepen van de kerk. C'est l'apôtre Paul qui a bien expliqué ces choses dans les livres de Timothée. Het is de apostel Paulus die dit in het boek van Timotheus heeft uitgelegd. Mais l'absence de ces 4 ou 5 choses, Maar deze afwezigheid van 4, 5 dingen, plutôt la présence de ces 5 choses, of de aanwezigheid van deze dingen, est disparue dans nos églises. is verdwenen uit de kerk. Suivez-moi très bien. Volg mij erg goed. Dieu avait combien de membres? Hoeveel leden had God? Combien? Hoeveel? Adam Adam et Ève. en Eva. Après leur désobéissance, Na een ongehoorzaamheid. qu'est-ce que Dieu avait fait? Wat had God gedaan? Il les a chassés Had ze weggejaagd hors du jardin. uit de tuin. Ça ne va pas créer un problème. Dat heeft geen probleem Et gekregen. tous, nous sommes le fruit de hors du jardin. Wij zijn allemaal de vruchten van buiten de tuin. Est-ce que quelqu'un me saisit? Begrijpt iemand dat? Dieu ne se préoccupe pas. God maakte zich geen Mais zorgen. pourquoi toi, homme de Dieu, tu as les soucis? Maar waarom heb jij man van God Si zorgen? l'église ne grandit pas, Als de kerk niet groeit, tu te fais des soucis. Pourquoi? dan heb je zorgen. Waarom? C'est ton église. Is het jouw kerk? Toi, tu prêches plus que Dieu. Preek jij beter dan God? Tu enseignes plus que Dieu. Vast jij beter dan God? C'est l'erreur que nous faisons. Dat is een fout die wij maken. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un me saisit? Begrijp je dat? Écoute, Luister. Christ dira, Christus zal zeggen, je bâtirai mon ik église. zal mijn gemeente bouwen. Lorsque mon église sera bâtie, Wanneer mijn gemeente gebouwd zal les worden, portes de séjour ne profiteront pas contre elle. de deuren van het dodenrijk niet tegen haar kunnen. Lui qui a les soucis des âmes, Hij die de zorg heeft voor de zielen. Jésus-Christ, Jezus Christus, qui est mort sur la croix die gestorven was op het pour kruis bâtir son om église. zijn kerk te bouwen. Mais laissez-moi vous dire, Laat me u zeggen, il a laissé l'église où? waar heeft hij de kerk Sur gelaten? la planète Terre. Op de planeet aarde. Quand il viendra chercher son église, Wanneer de kerk komt zoeken, l'église ira à sa rencontre dans les airs. de kerk zal hem ontmoeten in de wolken. Pourquoi? Waarom? Il nous a laissé ici Hij heeft ons hier et la achtergelaten. rencontre c'est dans les airs. En de ontmoeting is daarboven. Parce qu'il a un mauvais souvenir sur la planète Want Terre. hij heeft een slechte herinnering aan de planeet aarde. Il a dit, Hij zei, je m'en vais vous préparer une ik place. ga een plek voor jullie voorbereiden. Là où je serai. Waar ik zal zijn. Afin que vous y soyez aussi. Zodat jullie daar ook Et zijn. je reviendrai vous En chercher. ik zal jullie terugkomen. Il nous a laissé où? Waar heeft hij ons gelaten? Réponds-moi. Antwoord mij. Il nous a laissé où? Waar heeft hij ons gelaten? Mais à la rencontre, quand la trompette sonnera, on va se rencontrer où? Wanneer de trompet zal blazen, dan gaan we elkaar ontmoeten. Vous ne pouvez pas vous poser cette question. Kun je jezelf die Pourquoi vraag dans les stellen? airs? Waarom in de licht? Parce qu'il a un mauvais souvenir Want hij heeft een slechte herinnering sur la planète Terre. op de planeet aarde. Donne-moi un bon amen. Geef me een goede amen. Un bon amen, je parle. Goede amen. Un bon amen, je décortique les Écritures. Goede amen. Suivez-moi très bien, peuple de Dieu. Volg mij heel goed. Il s'est passé une chose. Er was iets gebeurd. Quand Jésus est arrivé pour la purification du temple, Toen Jezus was gekomen voor de reiniging van de on tempel. m'a donné le thème l'église au temps du soir. De kerk in de avondtijd als thema. J'explique le temps du soir. Ik leg de avondtijd uit. Il est entré dans les temples. Hij ging de tempel binnen. Christ est entré dans les temples Christus ging de tempel binnen. pour la purification de l'église, Voor de reiniging van de kerk. pour la sanctification de Voor l'église. de heiliging van de kerk. Il a fait des choses. Hij heeft twee dingen gedaan. Vous qui avez les soucis de discipliner les membres de l'église, Jullie die de zorgen hadden voor de leden van de kerk. écoutez ce que Jésus avait fait. Luister naar wat Jezus heeft gedaan. Il a rencontré 4 catégories de personnes. Hij zag 4 categorieën mensen. Il y avait les acheteurs, Er waren kopers. les vendeurs, Er waren verkopers. les changeurs de monnaie Er was et wisselgeld. ceux qui présentaient les pigeons. En zij met duiven.
Qu'est-ce qu'il a fait? Wat had hij toen gedaan? Quand il arriva chez les vendeurs, Toen hij aankwam bij de verkoper, il les a chassés. bij de koper had hij ze weggejaagd. Il n'avait pas besoin de membres de l'église. Dus hij had geen leden nodig dan. Il a chassé Hij had weggejaagd. les vendeurs. De koper. Il a Hij chassé. heeft weggejaagd. Vous me suivez? Volgen jullie mij? On dirait que vous n'êtes pas là. Alsof jullie er niet zijn. Il a chassé les vendeurs. Hij heeft de koper weggejaagd. Il a chassé les acheteurs. Hij heeft de verkopers Mais weggejaagd. quand il arriva chez Maar toen hij kwam, les cambistes et les changeurs de monnaie, bij de geldwisselaars, il les a pas touchés. heeft hij ze niet aangeraakt. Il a renversé seulement leur table. Hij heeft hun tafel omver gegooid. Et même ils sont fouillés. Zij zelf gingen weg. Il n'a pas touché les changeurs de Hij monnaie. heeft de geldwisselaars niet Il a renversé aangeraakt. leur table. Hij heeft hun tafel Parce que gegooid. l'argent ne pouvait pas sortir de l'église. Want geld kon niet uit de kerk gaan. Parce que l'or et l'argent appartiennent à l'éternel. Zilver en goud behoort toe aan de Heer. Ce qui appartient à Dieu Wat toebehoort aan God, ne peut pas sortir de l'église. kan niet uit de kerk gaan. Quelqu'un me saisit? Vandaag volgt u nog. Et vous qui me suivez directement, écoutez-moi très bien, je m'adresse au peuple de Dieu. Ik richt mij tot het volk van God. L'argent était resté. Het geld was achtergebleven. Et quand il va s'approcher chez les gens des pigeons là, En toen hij kwam bij de duiven, il a dispersé les pigeons. had hij de duiven uit elkaar Parce que gehaald. les pigeons ne pouvaient pas sortir de l'église. Want de duiven konden ook niet uit de kerk. Parce que les pigeons symbolisaient le Saint-Esprit. Want de duif symboliseert de Dans Heilige l'église. Geest. In de kerk Nous avons besoin d'argent. hebben wij geld nodig. Et nous avons besoin de pigeons. En we hebben duiven nodig. Mais que les acheteurs soient chassés. Maar dat de kopers en verkopers weggejaagd worden. Les vendeurs soient chassés. Dat de verkopers weggejaagd worden. Qui sont les vendeurs? Wie zijn de verkopers? Ce sont les gens qui prennent les choses de l'église pour aller parler de n'importe quoi aux gens du dehors. De mensen die dingen van de kerk nemen om onzin te praten. Ce sont les vendeurs. Dat zijn de verkopers. Ce sont eux qui affaiblissent nos églises. Zij zijn er die de kerk hebben Parce verzwakt. que les choses de nos églises ne concernent pas à ceux qui sont du dehors. De dingen van de kerk gaan niet de mensen aan die daar buiten Et zijn. vous allez comprendre. En u zult begrijpen. Quand l'église primitive avait connu sa persécution, Toen de eerste kerk haar vervolging had, la Bible déclare, zegt de Bijbel, ceux qui étaient dispersés, zij die uit elkaar gingen, ils allèrent de lieu en lieu annonçant la bonne nouvelle. en van plek tot plek het Ils n'ont pas dit des choses qui se sont passées dans l'église. Zij zeiden niet wat er in de kerk was gebeurd. Parce s'ils avaient dit cela, Als ze dat hadden le gezegd, pain ne pouvait jamais être récupéré. zouden de heidenen nooit gewonnen Mais worden. l'erreur que nous faisons, nous, Maar de fout die wij maken, quand il y a quelque chose de négatif qui se présente à l'église, wanneer iets negatiefs is in de c'est kerk, vous les membres de l'église. het zijn jullie de leden van Vous de kerk. sortez Jullie gaan naar et buiten vous parlez n'importe quoi. en jullie praten Après, onzin. vous allez dire dans notre église, il n'y a pas la croissance. Daarna zeg je in onze kerk is geen groei. Comment l'église va croître pendant qu'il y a des vendeurs? Hoe zal de kerk groeien als er verkopers zijn? Il faut chasser tous les vendeurs. Je moet al die verkopers, handelaars wegjagen. Les acheteurs, De kopers. ce sont les gens qui prennent les choses du dehors Het zijn mensen die dingen nemen van pour les buiten ramener à l'église. om het mee te Ce nemen naar sont de des kerk. choses, des personnes qui méritent d'être expulsées dans De l'église. passers die verdienen om weggejaagd te worden uit de kerk. Nous voulons les choses d'en haut. Wij willen de dingen van boven. Ce qui vient d'en haut, Wat van boven c'est komt, ça qui construit nos âmes. is wat onze zielen Et opbouwt. c'est ça qui nous édifie. En dat is wat ons opbouwt. Quelqu'un peut dire Kan Amen. iemand amen zeggen? Quelqu'un peut dire Kan Amen. iemand amen zeggen? Et cela nous aide. Het helpt dat ons. Tu es le vendeur, Je bent de koper, l'acheteur, de verkoper, cambiste, de handelaar, changeur de monnaie, de geldwisselaar ou celui-là qui a des pigeons. of degene met de duiven. Vous savez quoi? Weet jullie? Les choses que nous pouvons prêcher à De l'église, dingen die wij kunnen preken in de nous kerk, ne les prêchons pas. preken wij niet. Aujourd'hui dans l'église, Vandaag in de kerk, quand on parle d'argent, wanneer we spreken over geld, l'affaire d'argent, het zaak over ça geld, devient tout un problème. wordt het een heel probleem in de Il ne kerk. sait que parler de l'argent. Als we praten alleen over geld. Papa, Papa, maman, moeder, laisse-moi parler de l'argent. laat mij spreken over geld. Parce que l'or et l'argent Want zilver en geld appartiennent à qui? behoort toe aan wie? Hein? Dans un bon esprit. In een goede geest. Si Hè? on veut parler des affaires de l'argent, c'est où? Als we willen spreken over geld, waar is dat dan? Seulement les hommes de Dieu qui donnent la réponse. Alleen de mannen van God geven het antwoord. Dans un bon esprit. In een goede geest. Hè? Si nous voulons traiter les problèmes d'argent, ça sera où? Als we l'église. geldproblemen behandelen, is in de kerk. Parce que l'or Want zilver et l'argent en goud appartiennent à l'éternel. behoort toe aan de Heer. Le péché De zonde, qui n'appartient pas à l'éternel, die niet wat bij de Heer was, c'est ça que nous voulons parler seulement à l'église. dat is wat we alleen willen spreken. Le aan de Heer. péché appartient au diable, De zonde behoort toe aan de duivel. mais l'argent Maar zilver appartient à l'éternel. behoort toe aan de Heer.
Voilà, si quelqu'un marque dans la vie des péchés, Daarom zie je als iemand in een zonde il faut qu'il leeft, soit chassé de l'église. moet hij weggejaagd zijn uit de kerk. Parce que le péché n'appartient pas à l'église. Want de zonde behoort nu toe aan de kerk. Et quand sa conscience En wanneer die geweten sera touchée, geraakt zal zijn, la personne va comprendre et doit rentrer à l'église avec une discipline absolue. zal de persoon het begrijpen en met discipline terugkomen. C'est ça que l'apôtre Paul avait dit. Dat is wat apostel Paulus heeft gezegd. De telles personnes méritent à être livrées au diable Zulke personen verdienen het om pour overgeleverd te la worden aan destruction de Satan. leur corps, Voor de vernietiging van hun afin que lichaam, leur esprit soit sauvé. opdat hun geest gered kan worden. Quelqu'un me saisit? Ça nous aide? Helpt het ons? Ça nous aide? Helpt het ons? Amen. Amen. Alors, bien aimé, Dus geliefde, l'église au temps du soir, de kerk in de avondtijd, dans toutes les églises, in alle kerken, que ce soit le temps du matin, of het in de ochtendtijd is, le midi, middagtijd, le soir, avondtijd, même l'église au milieu de la nuit, zelfs de kerk in het midden van de nacht. nous avons seulement 4 catégories de personnes qui prient là-bas. 4 categorieën mensen die daar bidden. Même dans cette église, Zelfs in deze kerk. nous n'avons que 4 We catégories. hebben alleen 4 categorieën. Même dans l'église qui va s'ouvrir demain, Zelfs in de kerk die morgen geopend zal worden, ou dans la suite du temps, of in vervolg van tijd, nous avons seulement 4 catégories de membres dans we l'église. hebben 4 categorieën leden in de kerk. Nous allons voir ça We zullen dat zien dans le livre de Lévitique, in het boek van Leviticus, chapitre 22, hoofdstuk 22, versets vers 10 10 à 12. tot en met 12. On peut aller même jusqu'à 13. We kunnen zelfs tot vers 13 gaan. Lévitique, Leviticus, chapitre 22, hoofdstuk 22, verset 10 vers 10 à 13. tot en met 13. Aucun étranger ne mangera des choses saintes. Celui qui demeure chez un sacrificateur et les mercenaires ne mangeront point des choses saintes. Alleen de priesters en hun gezinnen mogen van de offers eten. Verder niemand. Iemand die bij een priester in huis woont of de knecht van de priester mag niet van de offers eten. Mais un esclave acheté par le sacrificateur à prix d'argent pourra en manger. De même que celui qui est né dans sa maison, ils mangeront de sa nourriture. Maar als een priester een slaaf koopt, mag die slaaf er ook van eten met al zijn kinderen. En als de dochter van een priester trouwt met iemand van een andere stam, mag ze niet meer van de offers eten. 12. 12. La fille d'un sacrificateur marié à un étranger ne mangera point des choses saintes offertes par élévation. De dochter van een priester trouwt met iemand van een andere stam, mag ze niet meer van de offers eten. Mais la fille d'un sacrificateur qui sera veuve ou répudiée, sans avoir d'enfant, et qui retournera dans la maison de son père comme dans sa jeunesse, pourra manger de la nourriture de son père. Aucun étranger Maar n'en mangera. als ze weduwe wordt of door haar man wordt weggestuurd en geen kinderen heeft en weer net als vroeger bij haar vader gaat wonen, dan mag ze mee eten van het eten dat haar vader van de offers krijgt. Maar iemand die niet bij de priesterfamilie hoort, mag er niet van eten. Ça, c'est l'église Dit is de kerk, qui a été comme la théophanie de la nouvelle alliance. dat van het nieuwe verbond was. On nous explique Er wordt hier ons uitgelegd, que dans la maison du sacrificateur, in het huis van de priester il y a 4 catégories de personnes. zijn er 4 categorieën van mensen. Être hébergé dans la maison du sacrificateur, ce n'est pas un problème. Een herder zijn in het huis van een priester is geen probleem. Pas de problème. Helemaal geen probleem. Mais le problème c'est quoi? Maar het probleem is wat? La Bible déclare, De Bijbel verklaart, dans la maison du sacrificateur, in het huis van een priester il y a la présence d'un étranger is er aanwezigheid van een buitenlander. qui est là. Een vreemdeling die daar is. Deuxième catégorie, Tweede categorie, la présence d'un mercenaire. de aanwezigheid van een verkoper. Il est dans la maison du In sacrificateur. het huis van de offerpriester. Troisième catégorie, Derde, la Bible dit, de Bijbel zegt, l'esclave de slaaf et que le sacrificateur a acheté par le prix d'argent. die gekocht is. Et quatrième catégorie, Vierde categorie c'est le fils zijn de zonen ou la fille of de dochters du sacrificateur. van de priesters. Sont tous dans la maison du sacrificateur. Allemaal in het huis van de offerpriester. Le problème c'est quoi? Wat is het probleem? Ce n'est pas d'être dans la maison du sacrificateur. Het is niet het zijn in het huis van een Le offerpriester. problème, Het probleem, quand le sacrificateur wanneer de offerpriester sonnera sa trompette zijn trompet zal blazen et que la table sera adressée, en dat de tafel gericht is, qui va manger? wie zal dan gaan eten?
Est-ce que nous sommes là? Zijn we er? La Bible dit, De Bijbel zegt, l'étranger est là, de vreemdeling is er. dans l'église, In de kerk. ou dans la maison du Of in het sacrificateur. huis van de priester. Le mercenaire aussi, De knecht is er ook. il est là. Die is daar ook. L'esclave que le sacrificateur a acheté par le prix d'argent est là De aussi. slaaf die is gekocht door de priester. Le fils De zonen. ou la fille du sacrificateur Of de dochters van de priester. est aussi dans la maison ou dans la logis du sacrificateur. Zijn ook in het huis of de woning van de priester. Tous quatre Alle vier. ont droit Op dezelfde plek. de vivre dans la maison du sacrificateur. Om te leven in het huis van de priester. Alors que la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, quand le sacrificateur wanneer de priester aura adressé sa table zijn tafel gericht zal hebben et que la trompette sonnera, en de trompet zal blazen, il y aura seulement une seule personne qui va manger. zal alleen één persoon gaan eten. C'est l'esclave Het is de slaaf que le sacrificateur a acheté par le prix die d'argent. gekocht is door de priester. C'est lui qui va manger. Die zal gaan eten. Oh, par rapport à toutes ces quatre catégories, Volgens al deze categorieën, la personne la plus méprisée, c'est l'esclave. de persoon die het meest geminacht is de slaaf. Mais c'est alors que l'esclave qui va manger. Maar het is de slaaf die zal eten. Pourquoi il va manger? Waarom zal de slaaf C'est eten? là où se trouve le problème. Daar bevindt zich ook het probleem. Quelqu'un me saisit? Begrijpt iemand dat? Dans nos églises, In onze kerken nous avons des membres étrangers. hebben we vreemdelingen als leden. Dans nos In églises, onze kerken. nous avons des membres mercenaires. Leden die als knechten zijn. Dans nos églises, In onze kerken. nous avons des membres esclaves. Leden die als slaaf zijn. Et dans nos églises, In onze kerken nous avons des fils et des fils hebben we zonen en dochters. qui sont sortis du ministère. Die vanuit de bediening gingen. Mais qui va manger? Maar wie zal eten? Seulement l'esclave Alleen de slaaf. que le sacrificateur a acheté Die gekocht is door de priester. par le prix d'argent. Met een grote som geld. Écoute-moi, peuple de Dieu. Luister naar mij, volk van God. Vous qui êtes ici présents U die hier bent. et vous qui me suivez de partout. En jullie die mij van overal volgen. Pourquoi un étranger Waarom een vreemdeling? ne peut pas manger? Waarom kan die niet eten? Jullie zijn koud. Amen. Amen. Pourquoi un étranger ne peut pas manger? Waarom kan een vreemdeling of een buitenlander niet Et nous eten? les hommes de Dieu, Wij mannen gods. comment pouvons-nous détecter que ce membre qui travaille avec moi, ce diacre, cet ancien, mon collaborateur, quoi qu'il est avec moi, je me sais un étranger? Hoe kunnen wij zien dat degene die met ons samenwerkt, de diaken die met mij is, dat het een vreemdeling is? Écoutez, Luister. je veux nous donner les qualités Ik zal ons de kwaliteiten et les geven. caractéristiques En de kenmerken des membres étrangers dans l'église. van een vreemdeling lid. in de Si kerk. vous voyez ce comportement à un individu qui se dit membre dans l'église, Als u dit gedrag ziet in een lid van de kerk, il faut faire attention avec la personne. moet u oppassen met die persoon. Il y a combien de choses pour cette personne? Hoeveel dingen zijn er voor die persoon? Il y a 6 choses. 6 dingen. 1. 1. Quand vous avez un membre dans votre église Wanneer u een lid heeft in de kerk et qu'il est négligent, en dat hij verwaarloosd il présente la négligence dans l'œuvre de Dieu. hij presenteert verwaarlozing in het werk van God. C'est déjà un étranger. Is al een vreemdeling. Car la Bible De déclare, Bijbel verklaart, mes enfants, mijn kinderen, ce n'est que négligent. zij die daar nalatig Et zijn, celui qui fera l'œuvre de Dieu avec négligence zij die het werk van God met nalatigheid doen, sera maudit. zal vervloekt C'est zijn. ça que la Bible dit. Dat is wat de Bijbel zegt. Donc quand il y a quelqu'un qui travaille avec toi, Dus wanneer je iemand hebt die met jou werkt, et un membre qui prie avec toi, een lid die met jou bidt, il présente les comportements de négligence. en hij presenteert een gedrag van nalatigheid, C'est un étranger. dan is het een vreemdeling. 2. 2. Une personne qui vient prier chez toi Een persoon die komt et bidden, il présente cet esprit de manque d'intégration. een gebrek aan integratie laat hij zien. Il n'y a pas l'intégrité en elle. Hij heeft geen integriteit in zich. C'est un étranger. Is een vreemdeling. 3. 3. Celle ou celui-là Hij of zij qui s'occupe pas du programme de l'église. die zich niet bezig houdt met de programma's van de kerk. Il fait ce qu'il fait. Hij doet wat hij wil doen. Il vient quand il veut. Hij komt wanneer hij Il komt. agit comme il veut. Hij handelt zoals hij wil. C'est très dangereux pour la personne. Dat is heel erg gevaarlijk voor de persoon. C'est déjà un étranger dans l'œuvre de Hij is een Dieu. vreemdeling in het werk van God. 4. 4. Il fait Hij doet ce qui lui semble seulement bon. wat hem goed lijkt. Oh, tu vois, Oh, zie je? moi, je ne suis pas convaincu. Ik ben niet te Ce overtuigd. n'est pas ce que j'ai appris. Het is niet wat ik heb Mais tu geleerd. as appris où? Maar waar heb je geleerd? Si là tu avais appris de bonnes choses, Als je daar goede dingen hebt pourquoi geleerd, tu as quitté là-bas, tu es venu ici? waarom heb je daar achtergelaten, ben je hier gekomen? Rentre là où tu es venu. Ga terug waar je vandaan komt. Rentre. Ga terug. Et voilà comment on
est en train de changer des églises comme on change des amis. Zo zijn we vrienden aan het verwisselen zoals ze kerken Et wisselen. ce sont de telles personnes. Het zijn zulke personen. Un jour il dira, Eén dag zullen ze je zeggen, suis fatigué de vos églises. ik ben jullie kerken zat. Je vais commencer à prier chez moi. Ik ga binnen bij mijn Ta huis. maison n'est pas une église. Jouw huis is geen kerk. La Bible déclare, n'abandonnez pas votre assemblée comme cela est la coutume de En quelques-uns. laat jullie bijeenkomsten niet zoals jullie gewoond is, zegt de Bijbel. Mais exhortez-vous réciproquement. Maar bemoedig elkaar. Et la Bible En dit, de Bijbel zegt, c'est ici où les yeux de l'éternel, het is hier waar de ogen van de c'est Heer, ici où ses oreilles est attentif. waar de Heer oren van de Heer, Dans la maison consacrée pour la gloire de Dieu, het huis dat is toegewijd voor de glorie reste van chez God. toi, c'est toi qui es perdant. Blijf bij jou thuis, jij bent een verliezer. Et cinquième chose, Vijfde, donne-moi un bon amen, je geef mij een continue. goede amen. Donne-moi un bon amen, je Geef mij een continue. goede amen, dan ga ik verder. Est-ce que cela vous édifie? Al buigt het jullie op. L'église, De kerk, pour la personne, voor de persoon, n'est qu'une place de loisir, is een plek van vakantie. une place de se divertir. Een plek van Donc moi je viens à Dus l'église, ik kom naar de kerk, bon, je viens, ik kom gewoon. il est choriste. Maar ze koorlid. Je viens, Ik kom, mais il est protocole. maar hij is van de Et protocol. vous allez voir, En je zult zien, écoutez-moi les hommes de Dieu. luister mijn mannen God. La personne est que dans l'église, si ce jour-là il va travailler, De persoon is niet alleen in de kerk wanneer hij niet gaat si werken. c'est lui qui va modérer, Als hij gaat Il est là. werken, is hij er. si c'est lui qui va chanter, Als hij zal zingen, quand il n'est pas au service, wanneer hij niet in dienst is, il ne vient pas à l'église. zal hij niet naar de kerk komen. De telles personnes sont dans nos églises ou pas? Zulke personen, moeten we in de kerk Sont là ou blijven? pas? Zijn ze er niet? Hein? Ils sont des étrangers. Zijn vreemdelingen. Et sixième chose, Zesde, ils fuient la responsabilité. zij vluchten voor verantwoordelijkheid. Ils fuient la responsabilité. Zij vluchten voor verantwoordelijkheid. Est-ce que quelqu'un me saisit? Begrijpt iemand dat? La Bible dit ceci. De Bijbel zegt zo. Dans le livre d'Ésaïe, In het boek van Jesaja, chapitre 54, verset 17. 54 vers 17. Toute arme forgée contre toi Elk wapen dat tegen jou gericht sera is, sans effet. zal geen stand kunnen Et houden. toute langue qui se lèvera en En justice elke tong dat tegen jou sera opstaat, condamnée. zal veroordeeld Ce worden. verset ne s'arrête pas par là. Deze vers stopt niet daar. La Bible dit, De Bijbel zegt, c'est l'héritage des serviteurs de l'éternel. het is de erfenis van de dienst. Donc si tu n'es pas serviteur Als je geen dienstknecht bent, et que tu n'es pas servante, en je bent geen dienstknecht, quand ces armes seront forgées contre toi, al die wapens die tegen jou gericht auront zijn, ces effets. zullen effect hebben. Oh my God. Vous me saisissez? Begrijp je? Je suis méchant dans mon message. Ben ik gemeen in mijn boodschap? Parce que vous me regardez un peu. Dat jullie kijken naar mij alsof Ça pénètre, non? het gaat binnen, toch? Hein? Écoutez, Luister, nous disons toujours, wij zeggen altijd tegen sans ons, effet. zonder Mais effect. combien Maar hoeveel de nos membres de l'église, van onze leden, ceux qui se disent chrétiens, zij die zeggen dat ze sont christen zijn, victimes de démons, zijn slachtoffers van demonen. sont victimes de mauvais esprits, Slachtoffers van slechte geesten. sont victimes de démons. Ces gens-là sont possédés. Zijn slachtoffers van demonen en zijn bezet. Bon, sans effet, mais tu es possédé sans effet. Il y a des effets. Maar je bent bezeten, dat is effect. On te maudit. Ze vervloeken jou. Et cette malédiction Maar deze vervloeking commence à se manifester. begint zich te manifesteren. Tout simplement Simpelweg, parce que tu es étranger. want je bent een vreemdeling. Amen. Ce sont ces 6 choses Het zijn deze 6 dingen qui démontrent les caractères et les qualités d'un étranger. die de kenmerken en kwaliteit van Alors, een vreemdeling. vous-même, membre de Als l'église, jullie de leden van de kerk commence à s'examiner. begin je te Si onderzoeken. vous vous comportez comme ça, Als je je zo gedraagt, quand la table sera adressée, wanneer de tafel gereed zal vous worden, n'aurez pas le pain, zult u geen brood hebben. vous n'aurez pas la nourriture. Zult u geen voedsel hebben. Parce que la nourriture Want het voedsel n'a pas été réservée pour les étrangers. was niet gereserveerd voor de vreemdelingen. Deuxième catégorie, Tweede categorie, ce sont des mercenaires. het zijn de knechten. La Bible dit, De Bijbel zegt, quand le sacrificateur aura adressé sa table, wanneer de priester zijn tafel heeft gereed gemaakt. donne-moi un bon amen, je Geef mij een parle. goede aandacht. Mais on dirait que vous n'êtes pas convaincu de ce Alsof que jullie je niet dis. overtuigd zijn van wat ik zeg. Hein? Ça pénètre. Gaat het binnen. Donne-moi un bon amen. Geef mij een goede amen. Donne-moi un bon amen. Geef mij een goede amen. Écoutez, Luister, le mercenaire de knecht ne pourra jamais manger. zal nooit kunnen eten. Ses yeux Zijn ogen feront la nourriture, zullen het ooit eten mais moeten il zien. ne pourra jamais manger. Maar hij zal er nooit van kunnen eten. Et ceux qui tuent nos églises aujourd'hui, Onze kerken dood vandaag. ce sont des mercenaires. Zijn de knechten. Écoutez-moi les hommes de Dieu. Luister naar mijn mannen God. Vous ne pouvez pas confier la lourde responsabilité à la personne que vous aimez. Je kunt geen zware verantwoordelijkheid zetten op degene van wie u houdt.
Si vous confiez de lourdes responsabilités Als u zwaar de verantwoordelijkheid à ces gens que vous aimez, aan de mensen van wie u vous allez perdre. zult u Et verliezen. vous allez rester avec des cicatrices durables, En u zult met littekens achterblijven. des plaies. Wonden. Écoutez-moi. Luister naar mij. On donne de lourdes responsabilités Zware verantwoordelijkheid geven à la personne qui vous aime. aan de persoon die van u Parce que houdt. la Bible dit, Want de Bijbel zegt, il y a un disciple que Jésus aimait er beaucoup. was een discipel van wie Et Jezus ce kende. disciple domait la poitrine de Jésus-Christ. Discipels. Il y a aussi un disciple Er was een andere qui discipel aimait beaucoup Jésus. die ook van Jezus hield. C'est bien. Het was Petrus. Mais Christ Maar Christus n'a pas confié les clés heeft de sleutels niet à toevertrouwd Jean aan Johannes. qui dormait dans sa poitrine. Mais il a confié les clés Hij gaf de à sleutels Pierre aan qui Petrus. les défendait avec son Die hem épée. verdedigde met zijn zwaard. Est-ce que quelqu'un me saisit? Ne donnez pas de responsabilité à la personne que vous aimez. Geef geen verantwoordelijkheid aan de persoon waar jij van Même houdt. dans la vie sociale, Zelfs in de sociale même dans la vie humaine, zelfs in de les mensen. personnes qui nous ont donné thrombose, De persoon die ons mais heeft AVC, gegeven. ce sont des gens que nous avons beaucoup aimés. En de mensen die wij veel hebben Vrai ou faux? Waar of niet? Acclamez le Seigneur. Applaudisseer de Heer. Attention, Pas op. attention Pas op. à ces gens que vous aimez. Voor de mensen waar u van houdt. Comment comprendre que la personne c'est un mercenaire? Hoe kan je begrijpen dat die persoon een knecht is? Je vous donne 8 chiffres. Acht even kiezen. Je parle même à 9. Zelfs tot 9 kan ik gaan. Première chose, Ten eerste, la personne qui travaille avec toi dans le de ministère, persoon die met jou werkt in de bediening. il est dans l'église, Hij is in de kerk. le membre de ton De église, leden van jouw kerk. et qui marche avec un esprit de critique. En de leden met een geest van Il kritiek. te critique toi pasteur, Ze bekritiseren jou il als te pastor. critique toi ton père, Ze bekritiseren je vader. il critique l'église. Ze bekritiseren de C'est kerk. déjà un esprit de rébellion qui ronge à la personne. Een geest van rebelsheid die komt. C'est déjà un esprit de révolte qui ronge à la Dat is personne. een geest van rebelsheid. Dat is Un esprit de division qui ronge la personne. een geest van een verdeling die komt. Écoutez-moi, Luister naar mij. ça c'est la semence, Dat is een zaad. c'est les Dat qualités is de kwaliteit d'un mercenaire. van een knecht. Premier point, c'est ça. Dat is het eerste punt. Quelqu'un qui a l'esprit de critique, Iemand die de geest van kritiek. il critique même là où on ne peut pas Hij critiquer. bekritiseert zelfs waar je niet kan bekritiseren. Attention avec la personne. Pas op met die persoon. Deuxième, Tweede, il ne respecte pas ze respecteren niet l'autorité établie. de autoriteit die is aangesteld. Toi, tu n'es pas dans le même rang avec ton père. Je bent niet met dezelfde rang met je Tu vader. n'es pas dans le même rang avec le Je leader. bent niet op dezelfde rang met Quoi je que tu craches le fait, Jij die dat tu denkt. n'es pas Je leader. bent geen Tu leider. n'es pas visionnaire. Geen visionair. Et tu n'es pas père. En je bent geen Tu es vader. en train de travailler sous l'onction, Je werkt onder de sous zon. la parapluie, Onder de parapluie. sous l'autorité de la personne Onder établie. de autoriteit Mais van comment hij tu is peux aangesteld. contester son autorité? Maar hoe kun je tegen zijn autoriteit? Toutes les personnes Elke persoon qui ne respectent pas l'autorité établie, die aangestelde autoriteit c'est respecteert un mercenaire. is een knecht. Écoutez-moi, Luister naar mij. l'onction que tu n'honores pas De zalving die je niet eert, ne pourra jamais aussi opérer dans ta vie. zal ook nooit kunnen werken in jouw leven. Cet homme que tu critiques, De man die je bekritiseert, quelque part, ergens. quand il va prier jusqu'à la mort et finir pour ta bénédiction, tu seras maudit. Wanneer hij zal bidden tot aan de dood voor jouw zegening, zal je... Lui, il prie pour ta Hij bénédiction, bidt voor jouw zegening, mais Dieu te maudit. maar God vervloekt je. Parce que Dieu dit, Maar God zegt, si tu savais la personne als je de persoon à kent laquelle tu déposes tes talents, aan wie jij je talenten zet, tu ne pouvais pas les faire. zou hij het niet doen. Et voilà pourquoi beaucoup de nos fils, Daarom zie je veel van ons zoons. ils n'arrivent pas à bénéficier de ce que nous en avons. Zij kunnen niet benutten van wat wij hebben. Ton père c'est un homme de fer, Jouw vader is een... mais toi tu es dans le frigidaire, tu es dans le frigo. Maar je bent in de koelkast. Quand on te regarde, Wanneer ze naar jou toi kijken, et ton père, jou en je il n'a vader, pas la ressemblance. is er geen gelijkenis. Ton père c'est un homme de fer. Jouw vader is Mais een man toi van tu es vuur. comment? En hoe ben jij? Même ta prière n'a jamais guéri une personne qui a la fièvre. Zelfs jouw gebed heeft niet iemand genezen die koorts had. Troisième point, Derde punt. la personne qui a l'esprit de murmure, De persoon die de geest van klaag heeft. il ne sait que murmurer. Jammeren. Ça nous aide? Ah, moi je ne suis pas coupable Ik ben geen onschuldig. et je ne serai jamais responsable de tout ce que j'enseigne. Ik zal nooit verantwoordelijk zijn voor wat ik Le onderwijs. responsable c'est la personne qui m'a invité. Verantwoordelijk is de persoon die mij heeft uitgenodigd. Moi je ne suis qu'un canal. Ik ben gewoon een kanaal. Donne-moi un bon amen, je continue. Oh, lui aussi n'est pas responsable. Hij is ook Il a quand même bien fait que je sois là ce soir. goed gedaan met die. Le responsable c'est le Saint-Esprit. C'est lui qui connaît nos cœurs. Hij kent onze harten. Oh,
Deze heeft het woord van God. Celui qui a l'esprit de murmure, Hij die geest van jammeren heeft, c'est un mercenaire. is een knecht. Quatrième point. Vierde, Une personne qui a des petits groupes dans son église. een persoon die kleine groepjes heeft in zijn. Il fait son église dans l'église. Hij doet zijn kerk in de kerk. Voilà pourquoi vous devez faire attention Dan moet je oppassen. avec des réunions dans des églises. Met bijeenkomsten in de kerk. Nous avons réunion. Nous avons réunion. Dans des familles qui font beaucoup de réunions, il y a des sorciers, des morts subites là dans des familles. Families die veel bijeenkomsten doen, er zijn vele plotselinge doden. Vous savez, nous avons de ces gens-là. We hebben zulke mensen. Même quand l'homme de Dieu prêche, Wanneer de man van God zelfs lui aussi il est en train de prêcher pendant la prédication. hij preekt tijdens de prediking. Et surtout les gens qui aiment s'asseoir derrière. Voor de mensen die erachter houden zitten. Lingala. Ah. Mais la lingala n'a pas de français, bah la n'a pas peu pour moi. Bon, je vais commencer à mélanger. Oké, ik ga mengen. Bon, lingala. Willen jullie naar Lingala? Ça va, na zonga lingala. Ik ga terug naar Lingala. Et ça n'a pas tout oil. Er zijn mensen. Bazo sambela. Zij bidden. Mais na kati na église. Maar in de kerk Bazape na batu na bango. hebben ze hun eigen mensen. Jij preekt, hij preekt ook. Écoutez-moi les hommes de Dieu. Luister naar mij mannen Gods. Quand vous allez voir wanneer je zult zien un membre de l'église een lid van de kerk qui commence à faire réunir des gens dans sa maison. Die mensen bijeen doet komen. Oh, c'est l'intercession. Oh, het is voorbeeld. Et nous gardons la spiritualité. Wij behouden de Parce que nous spiritualiteit. vivons le même quartier. Want wij leven Ce dezelfde sont des leven. personnes dangereuses. Het zijn gevaarlijke personen. Parce qu'il fait ces choses à cette permission par Want postérité. zij doen deze dingen zonder toestemming. Alors ça la mona itachoni. Met welke bedoeling doen ze het? Ezosunga mutu moko. Helpt het iemand? Ya solo. Werkelijk. Wana zayo quatrième point soko zolandanga. Als jullie mij volgen. Quatrième. Vierde punt was het. Cinquième point. Vijfde punt. C'est une personne. Het is een persoon. My God. Là, les gens vont me tuer maintenant. Là. Mensen gaan me niet doden. Ce sont les choses que les gens n'aiment pas. Het zijn de dingen waar mensen niet van Quatrième point. Vierde. Ce sont des personnes Het zijn personen qui prient avec nous. die met ons bidden. Mais ils n'ont jamais aimé exercer la libéralité. Maar ze hebben er nooit van gehouden om de liberalisme uit te Ils n'ont jamais aimé exercer la Ze libéralité. hebben nooit de liberaliteit Et uit ce te sont des personnes que vous devez arracher des responsabilités au sein de Het l'église. zijn de personen waar je de verantwoordelijkheid van de Mais kerk zelf op te knappen. parce que la Bible le De dit, Bijbel zegt, mettez-moi de la sorte à l'épreuve. zet mij in beproeving Si je n'ouvre pas sur vous en kijk of ik niet les esprits des cieux de luiken van et de vous de répandre la bénédiction en abondance. zegening in overvloed zal geven. Cette bénédiction Deze zegening sera répandue à l'église, zal uitgestort à worden l'homme de Dieu, aan de man van mais à God celui qui en donne. degene die geeft. Et la Bible dit, De Bijbel zegt, il n'y a plus besoin de donner qu'à recevoir. neem beter dan Toi, tu ne peux pas donner. in ontvangen. Et comment tu vas recevoir? Hoe zul je dan Et ontvangen? Dieu ne donne pas à n'importe qui. God geeft niet aan La zomaar. Bible déclare, Bijbel verklaart, il donne la semence au semeur. geeft het zaad Que aan de si tu zee. n'es pas un semeur, tu ne vas pas recevoir la semence à l'éternel. Pour que tu reçoives la semence Zodat je het zaad à ontvangt l'éternel, aan de tu dois evangelie, être semeur. moet je een zaaier zijn. Et là, si vous allez faire le recensement des catégories de pauvres, ce sont des chrétiens. En als je ziet de categorie van mensen die arm zijn, zijn christenen. Bato basambelaka babola tolela na ndenge ya moke te. Mensen die bidden zijn zo arm. Mais botala po bakendaka po bamagicien, Maar kijk naar de mensen die naar magie po bakendaka po bamarabu. zijn die naar de heksenhoek. Ntango bakosenga mokongo asali nini? Wanneer ze de Apesi mokongo. geven ze hun rug. Bakosenga mwana liboso asali nini? Geef het Apesi eerste mwana kind. liboso. Geef hun eerste kind. Papa, Geliefde. toute relation doit être bilatérale. Elke relatie moet Là où Dieu tweezijdig ne trouve zijn. pas ses intérêts, Waar God zijn belangen niet vindt, il n'agit pas sur le domaine financier. handelt hij niet op financieel gebied. Bazondimanga te. Ze geloven mij niet. Nabaki awa boyinanga. Hier zullen mij haten, zei ik. Pesanga amen. Geef me amen. Je connais dans la Bible Ik ken in de Bijbel quelqu'un qui servait Dieu, iemand die God diende. mais il n'exerçait pas la libéralité. Maar hij deed niet de liberaliteit, hij voerde het niet uit. Akufi, Hij stierf. atiki banyon. Hij liet schulden achter. Mwasi na ye, En zijn vrouw,
Zijn vrouw kwam. Ze zei, profeet, mijn man, hij was ook een profeet zoals mij. Hij vreesde God. Hij is gestorven. Hij heeft schulden achtergelaten. Waarom heeft het vrees van God hem niet de schulden betaald? Sinds je God bent beginnen te vrezen, wat heb je gekregen? Wat heb je echt gekregen? Sinds je met Jezus bent, wat heeft hij jou gegeven? Hij heeft je eeuwig leven gegeven. En bovenop dat zijn er ook andere dingen. God kan niet zijn principes veranderen omdat jij hem vreest. God zegent niet zij die hem vrezen. De mensen die hem vrezen zullen zonder problemen de hemel binnengaan. Maar de zegen zullen ze niet zien. Als mensen rijk worden met het vrezen, denk je dat die profeet zijn vrouw met schulden zou achterlaten? Kennen we die versie? Mijn man vreesde God. Hij vreesde God. Hij deed wat? Hij is gestorven. Wat heeft hij achtergelaten? Schulden. Maar waarom heeft het God vrezen en niet schulden betaald? Vrees God. Je zult arm sterven. Maar de hemel zal je binnengaan. Nous n'avons pas de chrétiens qui marchent à la crainte de l'éternel, mais ces gens souffrent. We hebben geen christenen die lopen in de vrees des Heren, maar ze lijden. Zijn ze er niet? Ze vrezen God, toch? Luister. Même Lazare. Zelfs Lazarus. Waarom was hij arm gestorven? Vanwege het vrezen van God, toch? Fausse humilité. Valse nederigheid. Et puis pauvreté. Laat me zeggen. Complexe à pauvreté. De complex van armoede. Het volgt mensen tot in de dodenrijk. Je lacht. Volg mij. Die rijke, hij had geen slecht hart. De Bijbel zegt, c'est lui-même Lazare. hij is zelf Lazarus. Qui désirait Die verlangde de manger les miettes. de bekleding. Wat is het probleem van wie? Wat zegt de Bijbel? Dans Psaume 37, verset 3-5. Confie-toi à l'éternel. Fais des désirs ce que ton cœur désire. Psalm 37, vers 3 tot en met 5. Le cœur de Lazare désirait quoi? Het hart van Lazarus. Dieu lui donnait quoi? De kruimels. God gaf hem de kruimels. De kruimels. Complexe à pauvreté, yaya. Complex van armoede. Elle a dit Lazare, tu n'as séjour de mort. Volgde Lazarus tot in de dodenrijk. Vous savez Lazare? Weet je Lazarus? In de wereld had er geen huis om te wonen. Hij woonde achter de rijk. Zelfs in de dodenrijk had er geen plek om te wonen. Hij was op de borst van Abraham. Hij wordt als Abraham hem had weggejaagd. En iets ergs. Op de borst van Abraham. Maar de rijke achtervolgde hem. Hij zei, vader Abraham, stuur Lazarus om opgewekt te worden. Voor de wereld. Was hij in de dodenrijk. Door zijn weerstand. Maar gelukkig ging Abraham voor hem opkomen. Naloba, Nateya, Napanza, Nasakola, Nabimisa, Natokotona, Navibre. C'est ça l'église du temps d'histoire. Dat is het kerk in de avond. Et nous avons des mercenaires. En wij hebben knechten. Weet je, op de wereld. De mensen die veel huilen. Zijn wij christenen? Vrai of faux? Waar of niet? Luister naar mij. En de heidenen. En wij de christenen. En de andere mensen. En de mensen die de huizen binnen zijn gegaan. Wie is financieel gezien in de goede geest? Hun en wij. Dus hun God is groter dan. Daarmee zeggen. Ze hebben dat.
que bavanda selon ba principe ya monde na bango. Want ze zitten in hun principes van hun Et wereld. biso tozo perdre. Maar wij verliezen. Pas tovandi selon ba principe ya monde na biso te. We zijn niet volgens de principes van onze wereld. Yango baoleka biso. Dan zijn ze meer dan wij. Surtout basala nzela bayoka pasi bino bovanda na poto. Vooral de dienstknechten van God hier in Europa. Puis on a atonga ndako na lisasa mbongo makambo. Hij wilde een huis bouwen in een Samuel somba jiba di toko sami oh mbongo makambo. een mooie jeep kopen. Et vous pensez qu'il a l'argent des offrandes, il n'a pas d'autre opportunité pour nous? En denk je dat hij geen kans heeft voor ons? C'est ça que l'église pense. Dat is wat de kerk denkt. Nalobi mabe. Sorry, iets slechts. Yango makabongo bolobelaka ekota akoni. Daarom die offergave waar je over spreekt. Hoeveel gaat er naar binnen? Soka pona makabo hè. Als alleen voor de offergave. Pasteur na wasala boy. De pastor zal leiden. Diabo bamba pantalon. Tina poto bambi pantalon. Tot in Europa hier. Bakliso mitema mabe. Christenen met een slecht hart. Na monde entier mitema De mabe. hele wereld. Solo moi motema mabe ba chrétien. Als je een slecht hart voor de christenen Boko takaka réunion. gaan bijeenkomen. Bolo baketo mito sala boy pona pasteur. Zeg, we willen dit doen voor de Boko pastor. ne ba ko Je résister. zult zien hoe mensen zich zullen verzetten. To sombele mutuka. Laat een auto komen. Na mona tamula na metro. Ik ga met de metro. To futra renda. Laat een huis. Na mona la na studio. Parce que les gens ne comprennent pas ce que les hommes de Dieu font dans nos vies. Want mensen begrijpen niet wat mannen van God doen. Ton père spirituel De spirituele faut vader. mieux que ton père biologique. Beter dan je biologische vader. Et je vais vous faire comprendre. Dat zal je doen begrijpen. C'était David. De vader van David. Atina David na Zamba. Stuurde David naar Mais God. père spirituel. Alors voilà David na Zamba. Atina Pele Royal. Est-ce que les gens comprennent Yaya? Begrijpen jullie dat? Est-ce que vous t'en comme moi? Hoort u mij? Ton père spirituel. Spirituele Ah, vader. donne-moi un bon amen, je parle. Et bon amen, je crache. Goede amen. Bino bosala na basala nzambe yo na ebisa. Jullie spelen met mannen van God. Dat La is Bible de déclare. Bijbel verklaart. Nous avons trois choses dans nos vies. We hebben 3 dingen in ons leven. Nous avons le corps, We hebben het lichaam, l'âme ziel et l'esprit. en de geest. C'est ça la trinité corporelle. Dat is ons lichaam. L'esprit, De geest c'est l'affaire de Dieu. is de zaak van God. Le corps, c'est ton affaire. Dat is jouw zaak. Mais l'âme, c'est l'affaire de ton père spirituel. Dat is de zaak Car la Bible déclare, Wat de Bijbel pour eux qui savent mitema pasité. laat ze niet leiden. Pour bango bafeyaka na ba âme na bino. Zij vaak over jullie zielen. Est-ce que tata bafeyaka na âme na yo? Wacht jouw vader over jullie ziel. Atolobi ame toso yokanga. Ook al zeg je naar mij, je hoort mij. Atozo budenga masusu wango sa vérité. Ik al weigert, ik zeg Et het waar. maîtresse 17 elobi yango. Hebreeën 13 vers Ne 7. faut pas toucher vos pères, Raak jullie vader niet vos aan. conducteurs, Jullie leiden. car ils veillent sur vos âmes. Want zij waken over jullie zielen. Est-ce que mutu ayoki ngai? Hoort u mij? Mona sundola âme na yo. Aan jouw ziel af te Omo laten. fitumuka. Dat zal helemaal verslechteren. Yoka. Luister. Ntango soki ezalaki Moïse te. Als het Mozes niet was, Est-ce que peuple ezoyoka ngai? hoort het van mij. Nzambe aye kopropose Moïse. God kon Mozes voorstellen. Abi peuple aza rebelle. Dit volk is rebels. Nabakula bango. Moet ik ze doden? Napesa peuple asika. Moet ik een nieuw volk geven? Bongana te na lingala. Nga lingala ezalaki yangi trop. Dat is een beetje te stoer. Pesanga amen. Abi nabakula bango napesa peuple asika. Moet ze doden en een nieuw volk geven. Et ntango Nzambe azozwa décision. En toen God een beslissing Peuple ayebaki. wist het volk. Ayebaki te. Nee. Mais Moïse alobi. Maar Mozes zei, Nana posa peuple oyo. ik heb dit volk nodig. So olingo boma Als je bango. hen wil doden, Banda liboso na nga. begin eerst met mij. Kamata kombo na nga. Neem mijn naam, Efasa mo na livre. vis het uit. Nzambe yoka Moïse azo négocier. Mozes zat te onderhandelen. Nzambe ao négocier na God Moïse. onderhandelde Le met peuple Mozes. reçut grâce. En het volk had genade gekregen. Obi combien de fois Weet je hoe vaak balakisaka badanger ya vie na yo ze de gevaren van jouw leven laten zien? epai ya basali ya Nzambe Aan de dienstknechten van God. meme epai moninga noko bosambelaka na ye Zelfs met je vrienden mama wat je niet naloteli ototo mabe ik heb een slechte nazwi message ya mabe papa mpo na yo slechte boodschap. okimaka wapi Waar ga je dan naartoe? papa sambela mpo na ngai Papa, message moko mabe misambelaki te yo moko mpo na ye Waarom heb je niet voor jezelf gebeden? est ce que moto oyoka ngai Hoort u nog? soki abraham abika et plutôt lot abika Als Lot was gered. lot abika mpo na ngai Waarom was Lot gered? si mpo na abraham Door Abraham. epe lot abika na nkoya ya En expres was hij gered.
God zei, ik zou Abraham geen hartpijn doen. Lot ging niet uit Sodom. Ze hadden hem door de engelen vastgepakt. En hem met geweld eruit gehaald. Ik wil het laten. Ik wil stoppen. Deze preek krijgt geen plek. Luister naar mij. De waarde van de man van God in je leven. Er zijn 2 mannen van God. Die een model is voor mij zijn. Ik zal ze nooit vergeten. Allemaal zijn belangrijk. Maar zij die mijn aandacht hebben gekregen. Zijn alleen 2. Jeremia na Ezekiel. en Ezekiel. Mensen naar God gingen met hun autoriteit. Parce que de Bijbel zegt, malédiction à parents. de vervloeking van de ouders gaat naar de kinderen. Naar de derde, la quatrième génération. Ça ce n'est pas les démons. C'est Dieu qui a décidé. Het is God die mais dat mukolo Jérémie aya. Maar de dag dat die mukolo Ezekiel aya. Nzamba lobi. Pona yo Ezekiel. Pona yo Jérémie. Parabolo oyo. Na Israël. Ekoloba malisusu te. Ke batata balini uti ya mai. Ni baba na yo kipasa. Nzamba lololi ya mo. Mikolo ya Ezekiel. Mikolo ya Jérémie. Ce soir, en qualité de prophète, je fléchis mes genoux et je lève ma main droite. Toutes les personnes qui écoutent le son de ma voix, on s'ajuste les valeurs. Que la malédiction de tes parents, de tes ancêtres, de tes arrière-parents soit annulée ce soir. Au nom de Jésus, soit annulée ce soir. Au nom de Jésus, soit effacée ce soir. Même si c'est Dieu qui t'avait maudit, je lève ma main droite. Et je fléchis mes genoux au travers du sang de Jésus. Que la faveur te soit accordée. Que la grâce te soit accordée. Que la miséricorde te soit accordée. J'annonce ce soir. Je prophétise ce soir. Que la faveur te soit. Est-ce que quelqu'un me saisit? Papa, je vous m'écoutez? Vous m'entendez les hommes de Dieu? Ce soir, j'annule. Ce soir, je neutralise. Ce soir, j'efface. Je disais ce soir. Je disais ce soir. Je lève ma main droite. Je dis je lève ma main droite. Et je fléchis mes genoux. Toutes les personnes qui écoutent le son de ma voix, comme au temps d'Ézéchiel, comme au temps de Jérémie, tu ne seras pas maudit. Ah, nazoyo kalote. Tu ne seras pas maudit. Nazoyo kalote. Tu ne seras pas maudit. Que la malédiction de tes ancêtres, de tes parents, soit effacée. Soit effacée. Merci maman, soit effacée. La vie soit effacée. Soit effacée. La fouga mini sousou. La tombe le mokoranga. Voilà pourquoi aujourd'hui, c'est ça l'église au temps du soir. C'est ça l'église au temps du soir. Tu n'es pas maudit. Oh my God. Si on nous parle de la malédiction héréditaire, mais je t'annonce la bénédiction héréditaire à Jésus-Christ. La bénédiction héréditaire à Jésus-Christ. La bénédiction héréditaire à Jésus-Christ. Cela est possible. Personne amène à l'Oba. Personne amène à Panza. Personne amène à Sakola. Personne amène à Tokodona. Amène à vibrer. Vanda. Merci. Voilà pourquoi tous ces gens-là. Daarom zie je al die mensen. Oh, Zij die deze dingen hebben. Le 6e point, puis le 5e point. Exercer la libéralité. Ze hebben geen liberaliteit. Ze kennen de waarde van een dienst. En de waarde van de kerk kennen ze niet. Vous m'entendez? Est-ce que quelqu'un m'attend? Sur le plan financier, il n'y aura pas la multiplication de tes mains si tu ne distribues pas. Mokoloye soit bon de là. Agamata mapawana. Namishwana. Azongiseli bango. Mais tant on dit qu'on kabola, n'est-ce qu'on miracle on dit qu'on salamaka. Tant on a besoin de libéralité. Banda poisson comme on le nom. Nazoyo kalote natiki na ngai natika tika ya natika te atoko yoka ngate natika te
Vous savez, à ce qui concerne la libéralité, sur le plan de Dieu, de leeftijd die je hebt, kunnen ze niet meer opvoeden. De leeftijd die je hebt, kunnen ze niet meer opvoeden. Je kunt niet bij mensen Parce que zijn. Moïse Maar Mozes avait pris la responsabilité de nourrir ses parents à l'âge de 3 mois. had niet meer de verantwoordelijkheid om gevoed te worden door zijn ouders op 3 maanden. Toi, tu as quel âge? Hoeveel jaar ben jij? 3 mois. 3 maanden. À l'âge de 3 mois, Op 3 maanden Moïse a une responsabilité. had Mozes Il a volé sa maman naïe, tata naïe, naïa naïe. Parce que la lobby, baluka moi sur mon corps. Avant de revenir sur moi, avant de revenir sur moi, avant de refuta moi sur moi. Azali maman ya nani? Azali maman ya nani? Wazo futa moi na nani? Nani azole sa libota? Nalobi lesa famille na yo. Nalobi lesa famille na yo. Ah, nazoyo kayote. Pesana amena loba. Pesana amena ponza. Pesana amena tokotola. Moko wana kolisese libéralité. Eza mokolo wako koma mutu munene. Wana kolesa famille na yo. Nazoyo kayote. Il est le fils par la libéralité. À quel âge? Op welke leeftijd? 3 maanden. Et vous et moi. En jullie en Nous ik. avons quel âge? Hoe oud zijn wij? Na tomboli loboko nanga. Ik hef mijn hand omhoog. Na qualité ya prophète. De kwaliteit van de profeet. Tokomi na tango oyo. We zijn in deze tijd. Eloko elelisa yo. Wat jou doet Yo huilen? banda kolelisa yo. Nazoyoka yo te. Biloko efiakola yo. De dingen die je hebben geslagen. Na milobelaka lisu te. Ik spreek niet meer Po tegen bato mezelf. babenganga orgueilleux. Wat noemt mensen? Mais loka na yebi biloko to elelisaka na vie. Alles wat door mijn leven is gegaan. Nakoma kofiakola ngo Ik ya. zit het zelf slaap te geven. Quand Moïse était bébé, Toen Mozes baby was. à l'âge de 3 mois, Op leeftijd van 3 azali na maanden. maïti. Had hij water toch? Ma elelisi ye. Het water deed Mais hij lera water. koli. Maar de dag dat hij opgroeide. Liboso na ye. Voor hem. Mer rouge. De Rode Zee. Na nsima na ye. Achter hem. Armée ya Pharaon. Een leger van Moïse Farao. tika ya. Laat. Tika. Laat. Tika. Laat. Tika. Liboso. Voor hem. Liboso na ye. Voor hem. Maï. Water. C'était Maï, mer rouge. De Rode Zee. Nsima na ye. Achter hem. Armée ya Pharaon. Leger van Mais na Farao. loboko na Hij ye. zag Lingela. de stok. Ntango bato bazolela. De mensen gingen huilen. Balobi wa. Hey, Moïse. Mozes. Omemi biso botokufa. Hij heeft ons hier meegebracht om te Soko to avancer. Als we vooruit gaan. Mai ekomela biso. Het water zal ons doen Soko vertellen. to telemi. Achteruit. Armée ya Pharaon. Leger van de Farao. Moïse ayebisi bango. Mozes zei tegen hem. Restez en place. Blijf op de Ne plek. craignez rien. Vrees niet. Les incirconcis que vous voyez De aujourd'hui, besneden die je vandaag ziet. vous ne les verrez plus jamais. Zult u niet meer zien. Abie balo lelisanga. Vele malen heb ik encore moeten huilen. bébé. Ik was nog À cet baby. âge-là, je n'avais pas les bateaux d'avant. In die tijd had ik Mais gestopt. aujourd'hui, Maar vandaag heb alelelisa oyo. ik kunnen huilen. Eba lefungwana te. De Rode Zee. Bato balekanga te. Lelo nazalaka mwana Toen moke. hij klein kind was. Natomboli loboko na nga. Ik heb mijn hand op. Biloko nyonso elelisa oyo na fi. Alles wat jij deed, huilen. Nakozanga mopakano. Lelo elongaka Yesu. Onakofiakola yango. Onakofiakola yango. Ce n'est plus toi qui vis, mais c'est Christ qui vit en toi. Est-ce que vous avez compris? Pesanga amina te. Okoyi na ofata. Tu es ça? Oui. Weet je? Palmier, bogangaya. Bogangayi. Réalité. De realiteit Et sa vérité te. is niet de waarheid. Oginga. Hoort u mij? Pongo. Réalité. De realiteit La vérité te. is niet de waarheid. La De réalité, realiteit c'est le présent. is de huilen. Mais la vérité, Maar de waarheid c'est le futur. is de toekomst. Natanga Bible, natanga ngaza mukongo yaya. Ik heb de Bijbel gelezen. Natanga Bible. De Bijbel gelezen. Natangulula, oyo Ik tangulula. heb het echt gelezen. Donc natanga Bible, Ik heb de Bijbel gelezen. natangi yango lisusu. Nog een keer gelezen. Natangi tangi. Nog een keer gelezen. Natikali komona verset moko na Bible te. Geen vers in de Bijbel gelezen. Oyo eloba na nga, Die tegen mij zei. Sarah azala stérile. Sarah was onvruchtbaar. Verset na Bible eza te. Die is er niet. Soki ezalakisanga yango. Als er is, laat het mij zien. C'est Sarai qui était stérile. Sarai die Mais Sarah n'était pas stérile. Sarah was niet onvruchtbaar.
C'est Sarai Het was Sarai. qui était stérile. Die onvruchtbaar Mais was. Sarah n'était pas stérile. Sarah was niet onvruchtbaar. Namoni la Bible Ik était. zag niet in de Bijbel. Version Zoloba. Vers die zegt Que Ismaël. dat Ismaël Azali mwana ya Abraham. kind van Abraham was. Ismaël n'a jamais été le fils d'Abraham. Ismaël was nooit een kind van Abraham. Ismaël était le fils d'Abraham. Was een kind van Si Abraham. Ismaël Als Ismaël était le fils d'Abraham, een zoon was van Dieu ne Abraham, pouvait pas dire à Abraham, donne-moi ton unique. geef je je enige. Donne-moi ton unique. Geef mij je enige. Même si on est managaye. Zelfs als je hem wordt weggejaagd. Namolo comprendre ngate. Ik zie dat je mij niet begrijpt. Oyogina. Heb je mij gehoord? Ismaël. Ismaël Atika ozala mwana Abraham te. is nooit de zoon van Abraham. Alande mwana Abraham, ban Hij mwana was Abraham. een kind van Abraham. Mais c'est Isaac Maar dat is Isaac. qui est le fils de De Abraham. zoon was van Et Abraham. voilà pourquoi Dieu dit à Abraham, Hij zegt God tegen Abraham. donne-moi ton unique. Geef mij jouw enige. Ya, Geliefde. n'esprit à bien. En een goede geest. Biso na quinoa, na quinoa. Door het Congo. Ngana quinoa nga. Kom uit Congo. Ngana quinoa. Ni. Longola na tongala mbongo benda apla la ngai. Atanga ngate. Kana kusana kituma la yani po me mabibi. Manche. Niet om geld in te doen. Oyo obu sangana matera ngai. We breken ze helemaal kwijt. Merci. Ngana quinoa. Kom uit. Vous comprenez? Moi je suis quinoa de quinoa. Ik kom daar echt vandaan. L'esprit après na En de goede geest. na quatre nationalités. Ik heb 4 nationaliteiten. Na congolais de naissance, Ik ben Congolees van geboorte. italien de papier, Italiaans op papier. angolais d'origine Angolees van et oorsprong. belge d'établissement. En Belg. Non, c'est pas comme ça. Ik zal het een andere dag Na zeggen. kin, In Kinshasa. na kin, Daar. na tango Mobutu. In de tijd van Mobutu. Ah non, dit ma deuxième femme était. Had er geen tweede vrouw. Mais même moi la deuxième femme, Maar zelfs een kind van de tweede faut vrouw qu'on a la liste. moet de lijst gaan Ya ingaan mobile. van een man. Les arabes ont été. Was het niet zo? Yaza moi c'est nangai. Hij is met zij Mais zegt, yena balaye. ik ben met Yena balaye te la motu na ye. Maar Na bana wana. deze kinderen Ba ko de la buku na nga. zullen in mijn boek gaan. Bongo pona nini Isaac akota Ismaël akota na buku Abraham. En waarom was dat niet bij Ismaël dan? Akota te ya. Hij is niet naar binnen gegaan. Akota te. Hij is niet op die lijst. Pesana amen. C'est ça l'église au temps du soir. Dat is de kerk in de avond. Na pusali. Ik ga verder. Sixième point. Zesde punt. Pour comprendre un mercenaire. Een geknechte. Qui est un mercenaire? Zesde punt. Il n'a pas la considération de son père. Hij heeft geen aanbeveling voor zijn vader. Quelqu'un qui ne considère pas son père, Iemand die zijn vader niet aanbeveelt, c'est un mercenaire. is een knecht. Matin, moi, je me lève de cinéma là, mon akata. Dus deze trek is een beetje lang. Ik Na moet een beetje kato stoppen. continue. Ik moet een beetje stoppen of doorgaan. Il a continué à continuer. Jullie sturen mij om door te gaan. Quelqu'un qui ne considère pas son père, Iemand die zijn vader niet aanbeveelt, il ne peut pas recevoir l'héritage de son père. kan niet de erfenis van zijn vader ontvangen. Ce qu'on a dans la Bible, Als je leest in de Bijbel, ce qui a fait wat heeft gemaakt que Jacob dat Jacob soit protégé devant Laban, beschermd was ce n'était pas le Dieu de Jacob. bij Laban, was niet de God van Jacob. La Bible dit, De Bijbel zegt, Jacob a son Robert. Jacob zei, Soki nazalaki na nzambe ya tata na nga Abraham te. als ik niet de God van mijn vader Abraham had, Oyo Isaac abangaka. die Isaac vreest, Yo Laban. dan jij Laban, Olomao bimisanga maboko pamba. zou u met mij met leven Nani azo protégé. Wie beschermt? Nani azo protégé. Wie beschermt? Jacob. Jacob. Eza nzambe ya Dat Abraham. is de God van Abraham Na nzambe ya Isaac. en de God van Isaac. Na biso ko comprendre. Ik weet niet of je dat hebt begrepen. Nakende mwa musika. Laat ik iets verder gaan. Tangu Laban Toen Laban, azolinga abusala mabe epai ya Jacob. toen hij Jacob kwaad wilde doen, Papozola nanga. volg je mij? Laban ayebisi Jacob. Laban zei tegen Jacob, Ma main mijn hand est assez forte pour te faire du mal. is sterk om u kwaad te doen. Mais hier, Maar le Dieu de ton père de God Abraham van uw vader et Abraham Isaac, en Isaac, il m'est apparu, zij mij il m'a interdit en heeft mij de ne verboden pas parler ni à bien ni à mal à cause de om toi. goed of kwaad tegen jou te spreken. Mais yo osaka na tata na Maar ye. jij speelt met je vader.
Hij zei, mijn hand heeft kracht om jou te doden. Maar gisteren had ik want de God van je vader Abraham en Isaac zijn tot mij verschenen. En zei tegen mij dat ik jou niet moest aanraken. Beveel je vader aan. In de kerk. Ik kan makkelijk zien wie mijn kinderen zijn en wie. Iedereen die mij profeet noemt in de kerk is niet mijn kind. Maar mijn kinderen noemen mij pai. Amen. Jij noemt mij profeet. Je hebt niet gezondigd. Maar ik begrijp je identiteit al. Prophète, J'ai un problème. Est-ce que tu peux prier pour moi? Ik heb een probleem. Kunt u voor mij bidden? Dat is mijn kinderen. Dat is nog een schaap. Wat dan ook. Maar de dag dat hij een kind wordt, zou mijn papa noemen. De mensen noemen mij pai. Papa. Ce sont mes fils. Zijn mijn zonen. Prophète. Ce sont des brebis. Zijn schapen. Voilà. Il faut savoir respecter ton père. Je moet je vader weten te Je vais respecteren. expliquer quelque chose Ik wil iets uitleggen. que les gens ne comprennent pas. Wat mensen niet begrijpen. Je crois que vous avez été sur le banc de l'école plus que moi. Ik denk dat jullie meer school hebben dan ik. Je hebt meer gestudeerd dan ik, denk ik. Est-ce que se prosterner Je neerknielen et adorer, en aanbidden. c'est la même chose? Zijn er tweezelfde dingen? C'est des choses différentes. Het zijn twee verschillende dingen, toch? So na ke et pas ya papa Sami. Als ik naar papa Sami ga, Na fukami. ik kniel neer. Nazo considérer autorité établie na ye. Ik beveel zijn aangestelde autoriteit aan. Mais ngai nde na ko adorer ete. Maar ik kan hem niet aanbidden. Ko adorer na ko prosterner za biloko balé. Om te aanbidden en er neerleggen zijn twee verschillende dingen. Mais lelo. Maar vandaag de dag, So fukami ni tata na. als je neerknielt voor je vader, Comme un problème. wordt het een probleem. Pour qu'il ta personnalité. Dat is een eredienst wordt het. Parce que tu veux que ça la différence te ya adorer. Want een verschil willen we niet maken. Na. Dus Tam neerleggen. Elisa zo soma. Toen Elisa terugkwam, Ba fils de prophète. de kinderen van de Ba profeet, kuta ye na ye. dus ze hadden Basala ontmoet. kuti. Wat deden ze? C'est pas se prosterner. Ze hadden Azaki neergelegd. tata na bango. Was zijn vader? Soki ba azaki collègue na bango. Hij was een Mais collega. quand ba mon esprit supérieur. Maar toen ze een superieure Le kolo geest ya zagen, Élysée. bovenop Ba Elisa, comment doit son niveau mon côté. van ze zijn niet meer Ils op hetzelfde allaient à niveau. se raconter, se prosterner devant Ze Élysée. gingen ze hem ontmoeten en ze gingen neerknielen. Bon, so tu mutos azo reconnaître autorité et leader. En als iemand de autoriteit van een Kom maar, leider ja, erkent, Tatanayo. en van je vader dan. Toute personne Elke persoon qui ne respecte pas. die niet respecteert. Yokana ebisa. Luister, Mais c'est moi ayemba nzembwa. een muzikant had een lied Na gezongen. kelasi toyekoli matea. Op school hebben we de preek geleerd. Tanda nyonso ndenge moko. Le premier akozangaka te. Nikokasana. Eza solo. Is het waar? Tozwi classe. We hebben allemaal Ba school, professeur. leraar, Totangi. Geleerd. Mais pourquoi le premier azalaka? maar er is altijd een eerste. Ya. Geliefde. Donc ozwa consécration mokolo We moko. kunnen dezelfde dag toegewijd zijn, Mais nzambe atombolaka leader. maar God verheft de leider. Faut le respecter. Je moet ze Ba respecteren. Petro ba bengama. Petrus was Mais geroepen, Petro akoma mokolo na bango ya. maar Petrus is een oudere geworden. Toza consécration mokolo moko. Oh, we zijn op dezelfde dag Na gekomen. boyi te. Ik weiger dat Mais niet. ba grâce eza différente. Maar genadegave is anders. Et puis na ngai bisa bakomaka leader te. En je wordt niet de leider, moet ik zeggen. Babotamaka leader. Je wordt geboren als leider. yango moni mutu soso olinga akoma leader na makasi. Dan zie je als iemand gewoon geforceerd leider wil worden, Faut asala dictature. moet hij een dictatuur hebben. Babotamaka leader Je yaya. wordt geboren als een leider. Yo bando botama. Sinds je bent geboren, Na classe. op school, Ozalaka pita te. dan was je niet de eerste. Na ndako. Thuis, Batikala tafungola ndako te. hebben ze nooit de sleutel achtergelaten. Obeta bale. Je hebt gevoetbald, Ozala taka kapitaine te. je was nooit de captain. Otika ozala mama ya likelemba te tata likelemba te. Je was nooit de vader of moeder die de geld Ntango had. obeta nzambo oyo wana nsima bato. Toen we gingen spelen, toen we klein waren, was jij altijd achter. Na classe obimata le premier mokolo moko te. Op school was je nooit. Na okokamba bato ndenge nini. Hoe zul je mensen kunnen leiden? Mais botala bato nyonso bakamba na bible. Maar kijk naar de mensen die hebben geleid in de bazala na signe ya liderance kati na bango. Ze hebben een teken van leiderschap in zich. ayaya ndima bakamba yo. Aanvaard dat ze jou leiden. soki bakambi yo oza mabe te. Als je jou leidt, is dat ook niet erg. 7e point. Zevende punt. Comment connaître un mercenaire? Hoe kun je knecht herkennen?
Il ne honore pas le leader ou son père. Hij eert de leiders niet of zijn vader. C'est le 8e point. 8e punt. Il parle le mal Hij spreekt het kwade de l'église, over de kerk, des leaders, over de leiders, des responsables. over de Et verantwoordelijkheden. il a la jalousie à lui. En hij heeft jaloezie in zich. 8e point, c'est la jalousie 8e punt, jaloezie. et la haine. En haat. Bah, tu es belé toujours ça là-bas, mon papa. Vele mensen met wie we Bah, samen na zoua likolo na zijn. biso. Er is zoveel jaloezie over ons. Bah, mon so bamona makambo na zolo bat, bokambarat. Zij allemaal hebben die dingen gezien. Yo kutinga. Jij komt mij. Oyaki mupakan. Je bent als heiden aangekomen. Bomoli monte. Je hebt je hart Na bekeerd. pesi ba fermissement. Ik heb het Na condition na mai. Ik heb het water Eche yo soko na loba do mata. Oye soko bundisa kaya ya. mij bevechten. O makambo na yebila yango. Oye bila yango wapi? Ik kende deze dingen al. Waar kende je het dan? Voilà pourquoi je vais te dire, mon frère. Dan wil ik je zeggen, mijn broeder. Tout le monde ne mérite pas ton pardon. Niet iedereen verdient jouw vergeving. Le christianisme est entré dans la faiblesse de la pardon. Het christendom is een zwakte ingegaan vanwege de vergeving. S'il y a une religion de faiblesse, Als een religie parce van qu'il n'y a zwakte que is. 4 grandes religions. Er zijn 4 grote religies. Islam, Islam, bouddhiste, boeddhisme, hindouisme, hindoeïsme na christianisme. en christendom. Religion à faiblesse. De religie, zwakke religie. La religion la plus faible du monde. De zwakste religie in de Vous wereld. savez c'est quoi, c'est le Weet je christianisme. wat het is? Het is christendom. Religion d'amour et de pardon. Christendom van liefde en vergeving. Écoutez, Luister, Bible est de Bijbel zegt, priez pour vos ennemis. bid voor jullie vijanden. N'est-ce pas? Is dat niet zo? N'est-ce pas, papa Is Piroche? dat niet zo? Les hommes de Dieu, n'est-ce pas? Mannen van God, is dat niet zo? Maar die formule, Hoe de dat Bible- formuleert. Si je prie en te maudissant, ça, ce n'est pas la prière. Als ik bid om jou te verzoeken, is dat Je suis geen gebed. coupable. Ben ik schuldig? Parce que Bible est bon de la parole de l'ennemi. Bid voor je vijanden, zegt de Mais Bijbel. dès que tu es bon de la Bible, la question. Maar we zullen bidden. Laat de Bijbel het zien. Et puis, ils sont formés. Geef het ons de formule. Expliquez Bisso. Hij heeft het ons On a uitgelegd. gueule ma bête. Ik zou je erover kunnen vervloeken. Koufa Bissikoza. Want je sterft waar je bent. Naza peut condamner. Il y a une bon de la parole de la Bisso. Want hij zegt, laat ze bidden voor zijn vijanden. Ik bid. Yes, pas bon de la parole de la Bisso. Jezus bad ook voor zijn vijanden. Alors, dit tata. Hij zei, vader, Nazo Koufa. ik sterf. Ndenge Bible lobby. Zoals de Bijbel zegt. Mais mawa. Maar Na ongelukkig, moto asali makambo oyo. hij die dit Loba soki abotamaka te. weten dat hij Ah, maar waarom moet niet hij dan? heeft hem gezegend. Asala nini? Wat heeft hij gedaan? Alakela ye mabe. Vervloekt. Yango bomona na Yuda na Yesu na kufa liboso. Judas en Jezus, wie was eerder gestorven? E nana teka moninga. Wie heeft degene verkocht? Bango nyonso bateka na yo. Zij die hadden Bakufa verkocht. liboso na Dat yo. ze voor jou sterven. Ato limite na lobi yango. Waarom geloof je niet? Zeg het. Na Saul, En Saul. na David. En David. Daba na olinga boma moninga. Wie wilde wie doden? Nana kufa liboso. Wie was eerder gestorven? Baloka yo bakokufa. Was jou vervloekt? Babi bakokufa. Okomona serkei na bango. Okomona funerei na bango. Tie inosa. Je bent onschuldig. Kolokade nzambe yebo ayebi. Maar niet van God weet het. balimbisaka mutu nyonso tu Je te. vergeeft niet iedereen. Etienne alobi, Stefanus zei, Yesu alobi, Jezus zei, papa Vader, limbisa bango. vergeef hen. Oyo akwakela mbaso ayebi te. Want ze weten niet wat ze hebben gedaan. Ayebi te. Zijn die slecht Oyo apanza libala na yo ayebi Zijn te. die al huwelijk uit elkaar Oyo apesa gegaan? monoki ndongo ayebi te. Oyo aziola mwana na yo ayebi te. Zijn die al kinderen Azobeli te uit pardon. Weten ze het niet. Verdienen ze vergeving. Speel met de preek. Nzambe ayebi te. Oh, God weet het. Nee, Balimbisaka mutu oyo je vergeeft degene. ya mwasi kitoko lokola yo. Wat prachtige vrouw is. En Ebebi na pese. je gezicht is verslechterd. Nzambe elimbisa. Oh, God vergeeft. Nzambe ayebi. God weet het. Non. Nee. Nee. Nous avons montré la faiblesse. We hebben zwakheid laten zien. Moïse a dit mutu lokola yo. Mozes was ook zo. Abi na lembi. Hij zei, ik ben niet zo. Abele fumola muno omela bango. Maar aarde open jezelf. En steeds op. Wat heeft God tegen Mozes gedaan? Mozes zei, ik ben het zand. Laat ze neer daar. 70 in de gelijkweg. Voilà les mercenaires ont l'esprit de la jalousie. Dan zie je de knecht met de geest van je Oh mond. yeah! Je komt. Bapesi yo musala. Geef je werk. Ozokundisa mutu apesi yo musala. Je bevecht degene die Et je voilà werk pourquoi heeft. on joue dans nos églises. Dan zie je onze Il n'y kerk. a que des divisions, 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 En divisions. verdeling en verdeling. Na mutu akokate. En degene die niet genoeg is. Amikomisi. Heeft zichzelf genoeg gemaakt.
Aoliate. Hij zal niet eten. Troisième catégorie. Derde categorie. Noemen ze Le fils ou la fille du sacrificateur. zoon of dochters van de priester. Il ne peut pas manger. Pourquoi? Waarom kunnen ze niet eten? C'est quelqu'un qui est impoli auprès de son père. Het is iemand die onbeleefd is tegenover Il de ne vader. respecte pas Die respecteren les de choses établies. dingen die zijn Je aangesteld. suis le fils du prophète. Ik ben de zoon van de Je suis profeet. le fils à papa. Ik ben de zoon van La mijn fille à vader. papa. Dochter van mijn Mais tu ne vader. mets pas ce que le père dit en pratique. Maar we zijn niet in praktijk wat hij zegt. Oui, mais la plupart d'entre eux, Een merendeel van de mensen baza ba prémisse ya musala biso. die het eerste vrucht van ons werk zijn. Ba ba bomela biso bisala. Zij hebben het werk voor ons gedood. Tango ba banda église nga bina nazalaka. Toen ze deze kerk begonnen was ik er. Ala komena likunya na bato bazo yasi. En dan hebben ze haat voor de mensen die daarna komen. Et plus loin. En nog verder zelfs. Makambo nyonso eleka na mokala. Alles wat vroeger was gebeurd. Ya ba no beta mama sona moto ayesi. Beginnen ze te vertellen aan de mensen die nieuw komen. Bon moi na église oyo. Zoals hier in deze kerk. Vanda rapo na kovanda. We zitten gewoon om te zitten. Soko na betlo makambo eleka na Als ik église. vertel wat vroeger hier is gebeurd. Ye bisala makambo Bible ezoloba. Zeg wat de Bijbel vertelt. Dat moet je niet aanraken, die is privé-eigendom van pastor. Lelo pasteur atambola na ser makanisi mabe. Vandaag loopt de pastor met een zuster, heeft slechte gedachten. Obima na porto nzambe na. Mijn God. Mugomso na Paris na ote apa nzamba batla molimo ya mona ya tamusa na Hippolyte. Eén dag ging ik preken in Parijs. Na ote apa de fe Hippolyte. Ik ging bij hem preken. Achinga na hotel moko. Hij zette bij mijn altaar. Scolaire na zo bima na chambre. Toen ik wegging uit de kamer. Na kita na reception. Ik ging bij de hotelreceptie. Een zuster zag mij. De profeet pa kuta hotel. Oh, de profeet gaat dus ook de hotels binnen, zei ze. Na bengi. Ik riep haar. Yo sani. Wat kom jij hier doen, zei ik. Solo ya gena mubali. Als je met een man bent gekomen. Na ya mpona sa musa. Ik ben gekomen om mijn werk te doen. Biso to zo hotel na ndinga mabe. Wij nemen altijd een hotel Na mentalité na op een biso. slechte gedachte in onze mentaliteit. Biso tango to bandi bon nzambe. Toen wij waren begonnen met God To te banda dienen. ola le sika mo na ba sere problème ezati. We sliepen op één plek met de zusters en was geen probleem. Beaucoup de retraite na se. Je gaat de Beaucoup retraite de leren met 7 de jours. Ba kanisi me mabete. Niemand denkt iets slechts over jou. Lelo oyo na ko. Vandaag ga ik keer naar binnen met ze. Akor mikolo oyo. En deze dagen vooral. Lika mobile. Leica mobiel. Laika. Na anglais la bino so laika. Leica. Na ki Congo laika la ki si laukidi. Le PC li boma. Geeft gekte. Ja. Geliefde. So banganga kisi baza. Als er dokters zijn. Er zijn ook. Soko na sala nzambe ya lokuta baza. Als er valse Ya malamu pe zijn. baza. Er zijn ook echte diensten. Pole bozo mati ba tu mochiba nga ya lokuta. Waarom zet je alle mensen op één hoekje? Dat is slechte. Pona nini? Waarom? Okomona mabamu na nzambe lelo. Je ziet het slechte van een man van God vandaag. Is goed. Yo asali mabe lelo. Hij heeft misschien vandaag Mais iets slechts toutes les gedaan. années qu'il a fait avec Dieu. Maar al die jaren dat hij met Yo God kasi was. nzambe ko tika bona mabe lelo kaka. Denk je dat God hem zo Comme achterlaat? il y a une multitude il y a même la royaume. Vanwege één fout die hij vandaag heeft Ba gemaakt. païen. Hoeveel mensen Ba zijn tumba. in het Ba koninkrijk magicien. Hoeren, Ba magisch. doki. Ba mongoli motema pona We ye. hebben een hart bekeerd door die Kama persoon. elena nzambe ko bomela ye. Die fout die hij heeft gemaakt vandaag dat God hem vergeet. Fais gaffe. Pas op. Oyoki. Heb je dat gehoord? Étranger. Vreemdeling Aoliate. zal niet eten. Hein? Nakomi na suka mataya. En dan Étranger. zei, vreemdeling zal niet eten. Mercenaire. Knecht zal niet eten. Mwana sacrificateur. Kind van de priester, Ya liboso azalaka impoli. want hij is onbeleefd. Ya mibale. Tweede, Yokanga. Ya liboso aza impoli. ten eerste hij is onbeleefd. Ya mibale. Tweede, Il fait des choses qui ne plaisent pas à son père. hij doet dingen die zijn vader niet behagen. Ni à l'éternel. Niet de Heer behagen, Ni à son père. niet zijn eigen vader behagen. Spirituel. Spiritueel. Et ça comportement va dans sacrificateur. Het is het Eli. gedrag van de kinderen van de priesters. Basuka Elia, mabe. die waren slechte eigen. Ba bomisami mitata na bango. De kinderen van Eli Ja, hadden mis- zijn vader gedood. Derde, Ba respectera ba collaborateur ya tata na bango te. ze respecteren niet de mensen die met hun vader samenwerken. Yamine Vierde, ba kotaka na vision ze gaan niet de visie binnen ya tata na bango te. van hun vader. Ya mitana. En vijfde,
bafandisa négligence kati na bango. Ze hebben nalatigheid in zich. 6e. 6e. Basakanaka na bana ya église. Ze spelen met de kinderen van de kerk. Azwa oya tiki azwa. Hij neemt die en laat die achter. Hij neemt die en laat die weer achter. Aomona lipango la tata te. Zal niet de zegen van de vader zijn. Penza batata opangola ite. Oh, God zal niet zegenen. Ya moza makambo 6. Ik zei deze 6 dingen. Oyo tokisa mwana sacrificateur. Die verhinderen dat een kind van de Aliya priester biloko oyo. eet wat Tata na itina mesa. zijn vader op tafel heeft gezet. Mais pourquoi esclave akolia? Maar waarom zal een slaaf wel eten? L'esclave doit manger De slaaf moet eten parce qu'il donne want hij geeft à celui qui l'a acheté aan degene die heeft cette gekocht chose. 7 dingen. Ik eindig hier. Yokana. Luister naar mij. Est-ce que matin on a suivi peut kanza? Heeft het met Amen. mij goed geholpen? Suivi yo. Heeft het Amen. Ya wana église. Daarom de kerk. Na lingaki nazala disciple te. Ik wil geen discipel zijn. Na lingi pe nazala collaborateur te. Ik wil ook geen samenwerker zijn. Et na tikala pe kozala mwana tata te. Ik wil ook geen kind van een vader. Ntango lananga Volg mij. lelo Vandaag namilobela mpo na nga dat ik spreek over mezelf. bato ebele Vele mensen, bozala nanga volgen jullie mij, bayebi nga etendre mosala nzambe kennen mij als dienstknecht van God. me bato bamonaki frere miezi na nga te. Maar mensen hebben mijn broederschap niet gezien. Même vu Pierre Roger mbala liboso amona nga De eerste was toen mij zag. bongo yoka moto abekoto oyo Ze is oud. le naye kotema banali nazalaka nani révérend. Wie was ik toen? Reverend. Je suis parmi les premiers pasteurs jeunes à Kinshasa. Ik ben een van de eerste jonge pastors in Nga na vu consécration na 78 In 78 werd ik na ingezet. assemblée dédiée In de gemeenschap van God. 78 78. yo ozala Waar ben jij? na basalelo yo moto osala eloko tomona be. Wat heb jij gedaan? In 1990 ging hij praten over de preek die ik had in de Ja, stad. Zalaka. Hij was daar. Ozala pasteur. Was je pastor? Non. Frère. Ik was broeder. Respecte nga tende na time na esprit ya bien. Atoko mi ministries. Ook al ben je minister geworden. Ya ba betaka ebale. Me ko simba source te. Maar laat de bron Po so source kangami. Als de bron Na gesloten bibala minene. Ekawukaka. oceanen zullen Babala uitbouwen. bakasavu ko ba ngirikiri ba ebi paka juma. Ekawukaka. Zij die weten die grote oceaan die uit... Ko ba sakana mami wata paka juma. Biso bana makala lokla kindibodi sekawuka. was uitgedroogd. Yokana yebisa. Luister naar mij. Est-ce que ozokanga? Luister naar mij. Na tikala mozala mwana tata te. Ik ben nooit een kind van een vader geweest. Na tikala mozala disciple Ik te. was nog nooit een discipel. Na boya kozala. Ik had geweigerd om te Na zijn. Ik, banda na bongola motema. sinds ik mijn hart had bekeerd. Nazala esclave. Ik was een slaaf. Na utaka na makala. Ik ging daar vandaan. Na sambelaka na mbinza ozon. Ik bad op die plek. Balandu oyo bana biso ko de dimanche bana bike. Dit zijn onze zondagsschoolkinderen. Bazomona nde ba miracle nzamba osala We na. zagen de wonderen die God door mij heen deed. Balandu wa. Bana bike. Kleine kinderen waren ze. Na utaka na makala. Ik ging vandaar. Na sambelaka na mbinza ozon. Ik ging naar die plek. Nakendaka makolo. Ik ging te voet. Nazomaka makolo. Ik ga terug te voet. Is dat facilité? Dat is niet makkelijk. Papa sa papa dans na koti angola mama pasi na koti angola Toen ik Angola binnen na vanda na kikolo église na palaka na uta na kikolo makolo ti palaka na zoma pe makolo Ik ça ga ook te voet facilité terug. Dat is niet makkelijk. lelo na za na jeep Vandaag een jeep. na chapo Dat ik zo doe. orgueilleux Oh, hoogmoedig. ya vanda Zit maar. omoni parfum na Je ngai ziet mij mais pas. solo mutoki na ngoye bien moté Maar de geur van mijn zweet ken et je. dans la vie In het leven. ce sont les perdants qui critiquent les gagnants. Er zijn de verliezers die Il faut éviter les contacts avec les perdants. Je moet L'unique consolation pour les perdants, c'est la critique. om met de verliezers. Ce sont les critiques. Want ze bekritiseren. Là, on tombe. En bespotten. Les perdants à consoler. Dat is een verliezer. Natikala kozala disciple Ik te. was nooit een discipel. Natikala kozala mwana pembe na tata te. Ik was nooit een kind bij dichtbij. Nazala esclave na vie na Ik was ngai. een slaaf in mijn leven. Or un esclave, En een slaaf il a 7 choses à donner à son père. heeft 7 dingen te geven. Mokolo yoko comme esclave. De dag dat je een slaaf zal worden. Pembeni ya mosali na nzambe. Dicht bij een man van God. Na kati ya mosala ya nzambe. In het werk van God. Likolo ekopimela yo mamwe na yango te. Epe mabele En de aarde ekopimela mafuta na yango te. zal niet de olie. Yayo anayebisa yo Luister naar mij. na En mabele de aarde. ntango balakeli adamu na eva
mabe. Toen Adam en Eva werden vervloekt, Balobi na ye boye. er werd zo Mabele oyo. dit de aarde Ekobimisela yo ba rose na ba épine. zal doorn en distels voor je uitbrengen. Ozoyoka. Mais mukolo Isaac azopambola Jacob. Maar de dag dat Isaac Alobi mabele. hij zei de aarde Ekopesa yo mafuta na yango. zal je zal Donc na olie mabele. is in de aarde Mafuta pesa laka. is er ook olie. Ezala na botube te. Niet alleen door Na tombo loboko na na tombo oyo. hand omhoog. Nani akondima za esclave. Wie aanvaardt de Tika slaaf? mabele na nakopesa yo mafuta na yango. De olie. Epe libondeli nyonso ya tata na yo. Elk gebed Likolo na yo. bovenop Sur je. le plan positif. Positief. Epesa fruit ya Dat malamu. het goede vruchten heeft. Soko olingi opambolama. Als je gezegend Okende bent, mosika. ga ver. Pesanga amen ayebisa yo. Amen, amen. Lima ozala esclave. Aanvaard een slaaf te zijn. Mokolo ozala esclave. De dag dat je slaaf bent, Esclave apesaka biloko 7. een slaaf geeft 7 dingen. Epai ya motu asomba ye. Aan degene die hem heeft gekocht. Premier point. Eerste punt. Il donne à celui qui l'a acheté Hij geeft aan degene die hem heeft la gekocht soumission. onderwerping. 2. Il donne à celui qui l'a Hij acheté geeft aan degene die hem heeft la gekocht. considération, Aan degene die hem heeft le gekocht. respect. Respect. 4. 4. Il donne à celui qui l'a Hij acheté geeft aan degene die hem heeft gekocht l'honneur. eer. 5. 5. Il donne à celui qui l'a acheté Hij geeft aan degene die hem heeft gekocht l'humilité. nederigheid. 6. 6. Il donne à celui qui l'a Hij acheté geeft aan degene die hem heeft gekocht l'obéissance. gehoorzaamheid. Et le 7e point, 7e punt. il n'a jamais discuté avec celui qui l'a acheté. Hij heeft nooit gediscussieerd met degene die hem Parce heeft que c'est un gekocht. esclave. Want het is een slaaf. 7 points on est souillé. Heeft die 7 punten jou Bon, gehoord? combien moi bien? Heb je het goed opgeschreven? Point de bosso. Eerste punt. Oh, combien là, tout le Je hebt monde niet a kosa geschreven, zie na. je liegt. Ozo kosa na na présence na na kata materna. Je zit tegen mij te liegen in mijn preek. Tika na songela. Ya liboso. Eerste, Merci. onderwerping. Dank u wel. Ya mi balé. Tweede, OK. aanbeveling. Ya mi satu. Derde, Merci. Ya mi ne. vierde, Merci. vierde, Ya mi tano. vijfde. Boza ba We intelligent. zijn intelligent. Boa ba pédagogue. We zijn pedagogen. 6e, Zesde, l'obéissance. gehoorzaamheid. 7e, Zeven, yokanga. luister naar mij. Bokoko na biso lobi. Onze ouders, Mwana oyo atindama. het kind dat gestuurd wordt, Oyoki. die eet veel. Même soso. Zelfs kip, La poule. de kip, Ana ba petit poussin na ye. met kleine kuikentjes. Alingaka ba petit poussin no sondenge moko. Houdt van alle kleine Mais kuikentjes. lera zoka mochopo. Maar wanneer hij een iets Akokaka. hij hoort het gehaal. Poussin oyo ayaka liboso. Degene die het eerst komt, C'est Mitalia. die krijgt voedsel. Écoute-moi pour la Luister naar mij. là je vais conclure. Daar ga ik eindigen. Écoutez, Luister. pour votre bonne information, Voor jullie informatie, suivez-moi très bien. volg mij heel goed. Soki ozopesa tata na yo Als je een vader geeft, makambo oseti deze 7 dingen, libondeli na ye jouw zijn ezalaka zegen, efe na vie na yo te. zijn gebed zal effect hebben in je leven. Of niet? Hein? Voilà. Yango nayebisa yo. Dan wil ik je zeggen, tous les sacrificateurs alle priesters de l'ancienne alliance van het oude verbond, ozokanga luister jullie naar mij. kwake bapesaka Hoewel ze ook hebben gegeven, la nourriture het voedsel hebben gegeven na besclave na bango aan hun slaven, me bapesaka bango la garantie perpétualité maar ze hebben niet voortdurende garantie gegeven. bapesaka bango la sécurité perpétualité Niet voortdurende zekerheid gegeven. bapesaka bango Ze hebben hun gegeven, bozolanda ngai volgen jullie mij, perpétualité niet voortdurend. parce que mokolo sacrificateur akokufa Want de dag dat de priester zal sterven, même esclave zelfs de slaaf, moyali ya lisusu zal niet meer kunnen eten. eza te baki na protection perpétualité Zal niet voortdurende bescherming, baki na garantie perpétualité niet voortdurende garantie, baki na sécurité perpétualité. geen voortdurende zekerheid. Mais laisse-moi te dire, Maar laat me u zeggen, si les sacrificateurs als de offerpriester de l'ancienne van alliance, het oude verbond ils ont donné hebben gegeven, la nourriture. het voedsel hadden gegeven, Vous me suivez? volgt u mij. Vous me suivez? Volgt u mij. Vous m'attendez? Hoor u mij. Tous les sacrificateurs de l'ancienne Alle alliance, offerpriesters van het oude verbond, ils avaient donné la nourriture à leurs esclaves. ze hadden voedsel gegeven aan hun slaven. Ils avaient donné la nourriture à leurs Ze esclaves. hadden voedsel gegeven aan hun Et slaven. ces esclaves-là En deze slaven ont été achetés par les prix d'argent. werden gekocht met de grote Mais som vous geld. et moi,
Maar jullie en nous sommes les esclaves wij zijn slaven de la nouvelle alliance. van het nieuwe verbond. Nous n'avons pas été rachetés par le prix d'argent. We hebben er niet vrij Nous avons été rachetés par le sang de Jésus. Alors que nous avons la valeur plus que les esclaves de l'ancienne alliance. Les esclaves de l'ancienne alliance. Basomba bango na mbongo. Mais biso, basomba biso na makila. Et puis les sacrificateurs, l'ancienne alliance, bakufa, bazala kundati lelo. Mais sacrificateurs, ya nouvelle alliance, mokola liboso, azali na kunda. Ya mibale, azali na kunda. Ya misatu, asekwi. Etama kosekwa, akozwa la mashi oyo, akoloba boye. Tout pouvoir m'a été donné dans les cieux, sur la terre et sous la terre. C'est l'animal de quantité. Voilà mon frère. Le miracle c'est ton droit. L'élévation c'est ton droit. La protection c'est ton droit. L'élévation de ton ministère c'est ton droit. Les grandes choses c'est ton droit. Parce que tu n'as pas été acheté par le prix d'argent, mais par le sang de Jésus. Tu as été acheté par le sang. Laisse que ce sang te guérisse. Ce sang te protège. Ce sang te délivre. Ce sang te garantit de grandes choses. Le sang de Jésus. Maintenant nous allons prier. Laten we staan en bidden. Heb je rechterhand omhoog? Droite. Rechterhand. Tombolo boka droite. Heb je rechterhand omhoog? Kokamano misute. Sluit je ogen maar niet. Lobas manangai. Zeg naar mijn naam. Na kombo na Yesu. In de naam van Jezus. Yoruba kombo na ngai mies Antonio. Zeg je eigen naam. Ik, Jonathan. Na tombo loboko na ngai. Ik hef mijn hand omhoog. Molai ya loboko na De ngai. lengte van mijn hand. Ezala molai. Dat het de lengte is. Loba ezala molai. Dat de lengte is. Ya miracle na ngai. Van mijn wonder. Ya grâce na Van ngai. mijn genade. Ya élévation na ngai. Van mijn verheffing. Kaka nde na tombo loboko. Als ik mijn hand omhoog doe. Nzambo ya benganga. Dat de God die mij heeft geroepen. Asala ngai ya minene. Grootste dingen heeft geroepen. Na kombo na Yesu. In de naam van Jezus. Kamata loboko losikoti na mutu. Hef je rechterhand en doe So het olingi omhoog. okangi misu. Als je wilt, doe je So sluit olingi je ogen. ofungi na o misu. Als je hand wil, ogen wil Na peso open 1 doen, minute. mag het doen. Ik geef je 1 Bondela. minuut. Bid. On the summer